zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, mijn Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar je hebt weer een heel soort gasten. Ze komen uit Wales, komen uit Greensland, maar ook vooral uit Friesland. Wij daarom belangrijk beeld er lekker behingen. Straks het feest in met live gasten. Nu eerst een clip met Cheerleader, Omi. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She looks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, 'cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She gives me love and affection, baby, need I mention? You're the only girl for me, no, I be the next one. Mama loves you too, she thinks I'm you like Celeste. Cheerleader van Omi, als ik het goed uitspreek in ieder geval, brengt thuis bij wat gasten achter de bar hier in Noorderwien live. Je weet het, vaak mensen die hier even een soort bartjes draaien. Hoe is het toe? Ik ben Raya. En hoe is het toe? Theater. En naast die zit Anneke en die is van A Special Care en die komt hier, nou wat is die, hier keer in de week, zo'n weekend ongeveer? Ja, zoiets hè? Ja. Waar is meer mijn naam? Fauco. Timo. Je bent al in Halloween sfeer, jongens. Ja. Hij maakt wel wat leuk. Al die mandarijntjes van alles, pompoen. Ben je te eten of ben je dat meer decoratie? Ja, dat is decoratie toch? Decoratie, ja. Kom maar. Leuk om te binnen. Nou, wat lekker zo. Oké, hartstikke mooi. Mooi om te binnen van A Special Care dus. Joert te gast. Ik neem mijn eerste muzikale gast. Hele jongen. Ik zal even de cd pakken. Kom er in mij. Ja, du bent een cameraman. saboteren. Ja, ik zet er krijg koffie voor. Dat was helemaal net de bedoeling. Jeetje, album uit. Mazzel. Ja, wat hakken mazzel. Is dat een beetje het thema wat er Nou, maar ja, dat is wel tof. Heel hier van die hobby die werkmeidse kerst, dan haal je mazzel. Ja. Dat Emiel Hartkamp en Noris Parry daar op mijn paard kwamen, dat wie mazzel. Ja. Dat het al je gits altijd op dit moment geert is voor mij gewoon mazzel. En daarom hebben we het album mazzel neemt eigenlijk. Want ze hebben Chuck het Walk een protte mazzel. Hoe hast het geerstald? Bezittengang met de man? Ja, nou ja, dat komt natuurlijk. Hè. Dus de billen, de ballen, de worst. Dat zijn de laatste drie versjes die we maken. Hè. Op het randje met de knipoog, die staan erop. We hadden fjouwe tracks van waar het ooit mee begonnen is. Ave Maria kwam hier tegen, Chakadiki, Boom Boom en Latino. Die hebben we op Nijdien en dat is eigenlijk op ondering van Klaas Prent van de CD-hal Ruinen. Dat is nog een van de ouderwetse marktkoopman die nog echt het fysieke product CD verkeert. Ja. En die zei van heel op de markt er heel vaak wel vraag naar, alleen nog het staat nergens op. Dus mij, Emiel en Noor, nou, heel dat gaan we doen. Ja. En daarna is er een paar tracks op. Ja. Waaronder een heel mooi nummer. Dat komt eigenlijk van een verhaal die ik hier met Emiel en Noris heb. En hij is 18 jaar overleden en heel af en toe dan stuk in het gezicht van mijn beide zwaantjes. Hier is toevallig met mij, Joey. Ja.
Dan zie ik heel af en toe de lach van mijn huid wel eens waarom. Dat is net dagelijks, maar dat is heel af en toe. Dan denk ik, hey, verrek. Bijzonder. Ja, dat is heel bijzonder. En dat hier ik onder het genot van een biertje, hier ik dan met Emiel zo gewoon een praatje. En drie dagen later, hele open even via mail. En ja, verdorie, hij er daar ook weer vast kon maken. Dat, ja, heel bijzonder. En dat staat er ook op. Het is net alleen nog maar feest en lol met een knipoog, maar ook een paar serieuze tracks die erop. Zo is het leven. Onder de nieuwe single, die waren dwangje naar die engel. Maar welke begint mij? We beginnen maar even een oudje 2010, Chakkie Dikkie Boom Boom. Ja, ik neem het haast een klassieker. Lietse Hille, dames en heren, live in Oordewien. Ja, je handen. Even voor de sfeer, hè? Slenterend langs de grachten van het mooie Amsterdam liep ik in gedachten toen ik jou plots tegenkwam. En je vroeg me wat te drinken, heel spontaan zei ik oké. En binnen 10 minuten zat ik op de kruk in het café. En we zingen Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Achter de bar dan snelle Jaapie en die heeft hem al half vol. Oh, mijn Frans speelt op zijn treksaxofoon, het is een accordeon. En elk kootje die zingen liedjes en uit die goeie oude tijd. Oude Karel die is weer aan het jansen en met de wildste jonge meid. En we zingen Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Nou Willem met de Vries, waar zijn die handen? Ja! Goed bezig Willem. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is een vrolijk liedje, zing maar met ons mee. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. Het is hier een super fijn café. Alle mensen die dansen hier en lachen bij een goed glas bier. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Tjakkadikkie boem boem, tjakkadiddle-dee. De mensen zijn hier gewoon oké. Hartstikke. Ah, dankjewel. Wat een sfeer, jongens. Wat een bevredigd winkel. Ja, mooi nou. Als ik in het weekend wel in Lietse Hille. Al vaak te gast geweest door aan de jaren en nog altijd still going strong. Mazzel dus, album uit. Maar er zit nog heel broeder oren ding voor jij op stapel, hè? Nou goed, we hadden een week hebben we dan de clipopname in de omgeving van Deventer. Die is volgende week klaar, hè, omtrent een nieuwe single. Dat hier al jaren zelf maar klaar om in verband met... Agenda's, planning. Ja, Hindo heeft meerdere agendas best nodig. En dat is nou al een week dat gebeurt. Nou ja, daarin heb ik een beetje het financiële gebeuren een beetje opgeschroefd om, nou ja, een beetje wat proberen wat beter en wat mooier. Nou, ik voor het eerst mijn actrice werken. Ja, zeer bijzonder. Moest acteren? Nou ja, ik moest me inhouden. O jee? Nee. Een mooie vrouw gewoon. Ja, absoluut. Maar dat werd gewoon heel mooi. En dat kist zien dat zulke vrouw die door dat werken, die snapt het voort. Ja. En we beginnen in het bos en we eindigen in bed. Dat is wel zeer spannend, Willem. Maar in ieder geval... Gaat er geen doel horen. Ontzettend leuk. En ja goed, we zijn nu aan het voorplannen voor de singles van 2009. Maar nou ja, na je album is er zeker een paar tracks op die single waardig zijn. Ja. En de bedoeling is voor mij om nou toch te zwaar dan ben nou en 2 maanden eigenlijk voor 2009 alles op riege kleer te zetten. Zodat het eigenlijk alleen maar op knopjes hoeft te drukken. Ja.
Even kwart om zijn. Maar dat scheelt hij gewoon heel productief. En, Het is een heel georganiseerd, dat wil ik wel. absoluut. En als er elke keer opnieuw dat we het dwamast, hen ook eens zeggen van nou, we doen nou in 1 week, dat we gewoon 1 keer 3 videoclips klaar maken, plannen dat spel en dan best direct van En dan kerst hij weer focusing in op oor dingen. Goed bezig, man. Waaronder het grote Musicfeest, 24 november Leeuwarden. Doe bezig nog even, daar geven we straks in op praten. Ja, mooi man. Goed, album is uit, mazzel. En straks meer live van Lietse Hill en we praten druk nog even door. Ik ga een beetje Friends of the Show starten, hoor. Want ze ben hier al denk ik voor de 4e keer Into the Ark. Ze had heel goed in trouwens in The Voice van Engeland, finalisten op correct te wezen. Dane and Taylor, how you doing? Very well, thank you. How are you? Great man, welcome to the show again. Thanks for having us back. For how many gigs are you here in Holland? Just 2. Just 2? Yeah, just 2. What a life, isn't it? It's amazing. This is maybe our favorite place in the world. Always good to hear. Hey, what happened with you guys after reaching the final of The Voice? So we got taken on tour by Tom Jones, who was our mentor on the show. He took us. That's great, man. Yeah, very cool for us. He took us on 3 tours. We did 6 weeks in America, 2 UK and European shows as well. So yeah, he spoilt us with so many shows. So yeah, it was amazing. How's the guy in real? Yeah, he's amazing. Yeah? He's like a Real Welshman? real Welshman, a real Welshman. He just looked after us a lot and taught us a lot of things he's learned over the years and just told us to keep doing our thing. Main goal is, of course, to get a career. I think an international career for you guys. How far are you? Well, at the moment we're just finishing up our record, and it's hopefully going to hit like radio and stuff in January, and then from there, hopefully it'll just keep progressing and progressing. What kind of record is going to be? It's going to be more upbeat. We tend to write quite sad, slow songs, but lately It's going to be a mix of up tempo. Yeah, exactly. It's going to be a bit more you can dance to it. It's a bit more modern, but still got the old soul sort of influences in there as well. So yeah, And some Tom Jones. Yeah. Yeah, we all know Tom Jones, man. No, the man still has a great career, isn't it? Oh yeah, he's still unbelievable. Every night, we'll go out drinking with him in the night or whatever, and we'll wake up and our voices are so sore, and he'll just get up and he'll still just be amazing. Yeah, it's so good. Yeah. Well, good to have you on the show, guys. You're gonna do 2 gigs here in Friesland. We're gonna talk about it, but first you're gonna play 2 songs. Yes. Which one? We're gonna play a cover of a Blondie song that we play, Heart of Glass. Yeah. Blondie must my. Yeah. Kim Wilde and Blondie, they were good. Okay. Into the Ark, live in Ordewind. Once I had love and it was a gas. Soon found out had a heart of glass. It seemed like the real thing, only to find mutual mistrust, love's gone behind. Once I had love and it was divine. Soon turned out I was losing my mind. It seemed like the real thing, but I was so blind. Mutual mistrust, love's gone behind. Love is so confusing, there's no peace of mind. If I fear I'm losing you, it's just no good. You tease me like you do. Once I had love and it was a gas. I soon found out had a heart of glass. It seemed like the real thing, only to find mutual mistrust, love's gone
could have made it cruising, yeah. Whoa, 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 no. Yeah, riding high on love's too bluish lane. Ooh, ah, ooh, ah, yeah, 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 yeah. Ooh, ah. Ooh, ah. Thank you. Cheers. Cheers. We're doing another one. We got another song for you all. Sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, baby, sitting on the dock of the bay, wasting time. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, then I watch them roll away again. I just sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, baby, sitting on the dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia, then I headed for the Frisco Bay, because I had nothing to live for. Looks like nothing's gonna come my way. I'll just sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, baby, sitting on the dock of the bay, wasting time. No, no, no. It looks like nothing's gonna change. Everything still remains the same. I can do what 10 people tell me to, so I guess I'll remain the same. Sitting here, resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. It's been 2,000 miles I roamed just to make this dock my home. So I'll just sit on the dock of the bay, watching the tide roll away. Oh, babe, I sit on the dock of the bay, wasting time, just wasting time. Thank you very much. Cheers. Jong spelen ze op een hour, maar heel belangrijk, morgen in de Bittler in Vergeem. Als je beiden binnen ze dus. En dat zijn echt grote jongens hier in Engeland. In januari komt hun nieuwe album uit. Dus nogmaals, de Bittler in Vergeem. Zaterdag 27 oktober. Je moet net die zien again. Dat is gewoon net staan maar erheen. Hey guys, January release of the album. Is there a promo tour going on there? Well, I think we're just in the process of choosing the songs and the singles. I think we're going to be releasing like maybe 3 singles before the full length. So with each song there'll be like a music video and
we'll end up doing some. We got some shows back home just to like start playing the new stuff and kind of see how people think about it, and then hopefully a support tour in the new year in February. So yeah. Do you feel a lot of pressure or not? I do always on this show. Honestly, I don't know what it is. Like, I am dangerous. yeah, playing Ik ben een warpig. playing to thousands of people is fine, no nerves. And then we come on here, and I'm always like, oh no, Oh my God. it's like being back in school. Just like, Garrett gonna tell you what a warpig is, so I can imagine that you're afraid of us. He's gonna tell you the story. But is there? You're on tour with Tom Jones. You were a finalist in The Voice. Is there pressure or just having fun and see what's happening? at first there was pressure, but after doing the live shows on TV, you've only got 1 minute 35 to absolutely nail the song. So going back to gigging with Tom was just more relaxing because you're back in your environment. You can play 4, 5, 6 songs, and yeah, it was just more relaxed. And he's very nice and makes everything very easy. So yeah. I hope to see you again. Be nervous, not too much. Yeah, not too nervous. Thank you, guys. Thank you. Have a good time here in Friesland and see you next time. En into the ark, dames en heren. Mijn support van Boas. Die hebben je laatst de 116 hier uit Haarswijk. Geweldige stem, geweldige muzikant. En hij zal in het VAP-programma optreden in Wergeer in De Bittler. Bij deze dus. Wij beginnen naar het Nijs. Weet je wat lekker is? Wegrijden bij de dealer in een nieuwe auto. Weet je wat nog lekkerder is? Wegrijden in een auto die ook gloednieuw blijft. Rij jij straks in een nieuwe Volkswagen Up met Easy Private Lease? Dan zorgen wij dat die ook nieuw blijft. Want al het onderhoud is inclusief. En ook de verzekering is helemaal geregeld. Tijdens de Easy Private Lease weken rij je al een Up vanaf €199 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Alleen tanken moet je zelf doen. Maar ja, ook dat is easy. Kijk snel op Volkswagen.nl. Profiteer nu van de BCC Vervangingsweken. Met kortingen tot en met 20%. Bovendien sluiten wij gratis jouw wasmachine of droger aan. Vervangen was nog nooit zo leuk. Dat is zeker BCC. Gezond met Kruidvat. Wil je stoppen met roken? Wij helpen je. Nieuw Nicorette fruit en mint mondspray met nicotine verlicht de trek in de sigaret na 30 seconden bij 2 verstuivingen. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voor de... Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Allsafe, mini-opslag geeft ruimte. Wij zijn jouw schuurtje, zolder, garage of magazijn. Perfect voor alle spullen die je niet elke dag nodig hebt. Of je nou gaat samenwonen of juist niet meer. Slim wonen doe je met Allsafe mini-opslag. De beste kwaliteit, gegarandeerd voor de laagste prijs. Kijk op allsafe.nl. 10 jaar Sani Direct. Al 10 jaar badkamers en los sanitair. 10 jaar de beste merken. En al 10 jaar uw sanitair specialist. En dat vieren we. Kom naar ons jubileumweekend. Voor 10% korting op alles. Sani Direct. Al 10 jaar, direct wat je zoekt, direct de laagste prijs. Eindelijk een echte rapkoning, ouwe. Donnie is een nieuwe koning, Toto. Iedereen wil met mij op de foto. 5-3-2 of 4-3-3. Ik ken de teams en de strategie. Weet jij het beter? Zet dan in en win. Toto is een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Op zoek naar een Peugeot? Dan is dit het moment. Want de voorraadmodellen van Peugeot staan klaar voor vertrek. U wilt een rode? Dat kan. U wilt een Peugeot 208 met airco, cruise control en parkeerhulp? Dat kan ook. U wilt uw huidige auto inruilen? Dat kan zeker. Want u krijgt tot wel €3.250 extra voordeel. U heeft nog tot 31 oktober. Dus wacht niet te lang en ga nu naar de Peugeot dealer. Van deze actie ga je vanzelfs naar de Peugeot dealers Hilkema en Heima. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes terug bij Noorderwind Live. Maar nu is het Nijs uit de provincie met Titus Heijers. Alle besturen van dwarsbelangen van de gemeente Waadhoeken moeten waas die naar het gemeentehuis van Frenscher komen. Dat zei het Wenningcorporatie Wonen Noordwest-Friesland. Want er is dan een informatiebijeenkomst over de huisvesting van arbeidsmigranten. De gemeente Waadhoeken had er regels voor, maar er komt in kwart een evaluatiemoment. Die dus om de jaren te litten in deze kwestie, zei Willem Seepma van de Wenningcorporatie.
Nou, we willen een aandachtsvestiging naar de dorpsbelangen om daar te komen. Omdat een aantal dorpsbelangen momenteel echt problemen hebben met deze problematiek. En het dus ik goed op agenda heb. Een heel groot oren dwarp net. Maar wij denken dat het wel verstandig is om in elk geval hier aanwezig te wezen. Om mooi te denken en te praten over deze zaak. De plan om met knieën op Schiermonnikoog een fokprogramma op te zetten ging net terug. Dat komt doordat er te min knieën binnen om uit te fokken. Jan-Willem Zwart van Natuurmonumenten vertelt hoe vol het er correct wezen matten om te fokken. Als ik de verhalen van mijn collega's, die had hier over duizenden knieën die hier op het eiland roen. Dus als je een paar duizend havelen, dan mag je zeker wel met 100, 200 invoeren en daar een vermeerderingsprogramma op inzetten. Ziekenhuis Jongenskans op het Heerenveen had het op dit snuit drukker als gevolg van het faillissement van de IJsselmeerziekenhuizen. De drukte speelt het vooral bij de spoedeerstjende help en de verloskunde. De Jongenskans werd ook vaker bellen terug patiënten uit de polder die willen weten als op het Heerenveen te plakken in. Het ziekenhuis in de drukte de eerste tijd nog wel om, maar de bestaande capaciteit is de verwachting. Ook het Antonius ziekenhuis in Snits verwacht het meer drukte terug het faillissement van de ziekenhuizen in de polder. Jagers die kennen het verschil net tussen wilde katten en gewone katten. En dan kan het gebeuren dat gewone katten besketten worden. Dat zei Wendy Hall van Muntjesiel. Zij is al 2 katten kwijtrekken om wat zij zei, jagers. Hier achter in het land heb ik afgelopen zomer 1 van mijn katten gevonden. En vorig jaar zomer net aan de overkant van de sloot lag er een kat dood. Alle 2 neergeschoten. Het zijn geen verwilderde katten, het waren gewoon normale huiskatten. Alleen als ze buiten zijn kwamen ze niet om mensen aflopen. En dan is het volgens een jager een verwilderde kat. Ja, jagers maaien op wilde katten jaaien, maar dat gaat blijkbaar dus wel eens mis. Het waar dan. De loft is beroemd, er is kans op een bui, maar de zinnen kan direct bijkomen. Er zit een matige, ontkrachtige, wat westelijke wind en het is een graad of stolven. Morgen dan hebben we ook buien, maar uit en terug de zinnen erbij en dan wordt het 10 graden. Met een Bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouwzeker. Met Bouwgarant. Jij shopt het. Jouw verlichting. Nu bij Quantum. 15% voordeel op alle soorten verlichting. Quantum, daar woon je beter van. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Dames opgelet, stralend voordeel bij Kruidvat. Nu alles van Ola's 1 + 1 gratis. 1 + 1 gratis? Oh, strakke actie hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Dagje wellness met 50% korting. En je kunt ook nog kiezen welk arrangement je wilt. Even lekker een dagje ontspannen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ook voor een voordelig dagje wellness of beauty arrangement ga je naar socialdeal.nl. Soms zaten we hele middagen naast elkaar. Dan hoefden we niks tegen elkaar te zeggen. Het was fijn, het was eigen. Wacht niet om te vieren, wacht niet om te vechten. Voor alles wat je waard is, voor je het weet is het voorbij. Want alles, ja alles, is... Laten we wat meer naar elkaar omkijken. KRO NCRV. Dicht bij huis, samen buiten aan de slag. Dat kan op de Natuurwerkdag, de grootste vrijwilligersdag in het groen. Kom zaterdag 3 november ook zagen en snoeien. En neem vrienden en familie mee. Kijk voor een locatie in de buurt op natuurwerkdag.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Samen buiten aan de slag. Op de Natuurwerkdag. Zaterdag 3 november. Rob Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries.
En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Muzikaal feestje, elke vrete mikje weer. Te volgen op radio, televisie en internet trouwens. En de herhaling op televisie is Snijt de Moors altijd. En zo hoor ik even op ons kanaal, want daar ben ik toch wel een beetje trots op. Hebben we opgebouwd in al die jaren. We zitten inmiddels over de 6 miljoen views al in op www.youtube.com/Noorderwind. Maar al die leuke live clips. We hinten alleen hoor Into the Ark in Wergeer, in de Bittler dus. Mortiana, Satriana, de live en in het voorprogramma Boas. En ja, Boas is een mooi verhaal. Want Ian hiermee al eens een keer tip van let eens even op. Daar rent hij in Haas een fantastisch talent roen. En toen kwam het toevallig ook nog uit dat er een soort festival er weer. Toen had ik hem eens even bellen. Toen kwam Hidel. En daarna is het aardig losgegaan van de jonge heer. En die zit nog eens buis in het publiek. Boas, hoe is het met daar, jongen? Ja, helemaal goed. Grote krantartikels. Ja. Bedankt voor de mooie kop trouwens. Ja, ja. Hoe je er klaar voor Noorderwind? Ja, tuurlijk, altijd. Hey, maar spelers te proden? Wat zei je? Je bent druk aan het spelen? Ja. Ik ben nu zaterdag Into the Ark. Ja, leuk man. En we hebben nog een paar Freeze Festival in Leeuwarden. Oké. En hebben nog een paar andere dingen. Ja, en scooters, zag ik je staan laatst? Scooters, vorige week vrijdag. Wat overkomt je allemaal, man? Ja. Gewoon lekker blijven spelen hoor. En niet te moeilijk doen hoor. Ja, precies. Hoe zit het met de plaat? Ik heb weer een nummer geschrapt. Nee. Ja, ik doe dit natuurlijk niet zo lang, dus ik had precies 5 nummers gemaakt. Ja. En na een tijdje denk ik, heel veel artiesten doen, dan maken ze 10 en dan zoeken ze daar 5 uit. Ik had gewoon 5 en het moest er zijn, maar dan had ik 2 van, toch maar niet. Dus ik ben weer aan het schrijven. Meen je niet? Ja, dus weer aan het schrijven. Ja, dat geeft niks. Wees kritisch, maar blijf je lol houden en muziek maken. Maar daar gaat het om, jongen. Let's make fun. Jij komt eind december nog even langs hier spelen, hè? Natuurlijk. You got a deal. I got a deal. Succes bij Into the Ark. Hey, dankjewel. Mooi man. Boas, B-O-A-Z. Jonge talenten, bij jou is graag de koers. En hij zal dus met Into the Ark in Wergeer in de Bittler optreden. Ik ken een kerel, die trein kop grutter dan meer is. Ja, nog steeds hè? Ja, dat is voor mij wel eens goed. Een beetje bescheidenheid leren. Ja, dat vond ik ook. Dat heb je met die televisiejongens, die worden dan eigenwijs. Ja, daar ben ik dan voor. Alles goed? Ja, zeker. Met jou? Ja, best jongen. Hans Hanneman, we hebben al een pikken de gast gewonnen en ik ben altijd blij dat hij er weer is. Ja, jij ook druk. Radio 2 zag ik live, singles uit. Ja. Nee, druk met je album bezig? Ja, met de album. Er komt ook straks een EP'tje uit. Okay. Dus, Still going strong. Ja. Goed. We gaan straks over je single praten. Er zit ook wel weer een verhaal achter. Het album, wanneer, et cetera. Stel even de band voor. Ja, hier op de gitaar Rolf Verbaand. En Marijn de Boer op de Steinway. En helemaal uit Brugge. Nou, eigenlijk René Monsma hier uit Friesland, eigenlijk uit Leeuwarden. Altijd blieters de best. Dank je wel voor die komst. Graag gedaan. Ja, nee, wat zeer gewaardeerd. Wat zeer gewaardeerd. Ja. En de hardest working man in showbiz, Marcel Wolthoff. Jij niet dan? Na hem. Straks praten we. Eerst even 2 nummers in a row. Welke ga je spelen? De laatste single, Salinas. Ah. Ja, en daarna Call of the Wild. Vertel, wat is het verhaal van die plaat? Ja, ik was ooit in Amerika een reis aan het maken. En toen zocht ik echt naar het oude Amerika. En dat vond ik eigenlijk niet. En opeens was daar de afslag Salinas in Californië. En dat kende ik van een nummer van Chris Christofferson. Wat een grote held van me is. En toen was het toch van, wauw, ik ben hier echt. En dus het beeld is altijd bij me gebleven. En ik heb er uiteindelijk een soort roadsong van gemaakt. Dat was een van de weinige plekjes in Amerika waarvan jij van tevoren had bedacht, dat wil ik meemaken. Nee, ik reed er puur toevallig langs. Ja. Dus het was... Daar kreeg je wel een beetje dat gevoel. Ja, toch wel, ja. Ja, uiteindelijk wel. Ja, want komt er vanuit die singer-songwriter-wereld wordt natuurlijk vaak over Amerika gezongen. Hè? Niet alleen Chris Christofferson, maar dat doen ze allemaal natuurlijk. Ja. Is van dat Amerika nog wat over? Voor jouw gevoel? Ja, toch wel. Ik zat natuurlijk... Moet het weten te vinden. Ik zat een paar dagen daar waar Google allemaal zit, hoe heet dat nou? Silicon Valley en zo. Ja, daar zie je het niet echt. Weet. Dat was ik de enige die op cowboy boots liep. Gewoon. Dus dat... Word je een beetje vreemd aangekeken? Ja, eigenlijk wel, ja. Goed, je gaat het live doen in Noorderwind. Hans Hanneman! Oh, I know the sun will shine on Salinas and pave the road for another mile between us. 7 days, 7 nights I've been without her. You would think I feel the same.
could say that it's better this way. Anyone could say we should have tried. I know the sun will shine on Salinas and pave the road for another mile between us. So you bet all you've got, goodbye and go. The kid got shot in New Mexico. Waiting for a pardon that never came. And ever since we're riding in his name. But I know the sun will shine on Salinas and pave the road for another mile between us. And for reasons she'll never learn, the seasons have turned to find me gone, but the heart that's breaking could have never won the heart that's only aching. And I know the sun will shine on Salinas. Dankjewel. Oké, de volgende is Call of the Wild van Tony Joe. I came home around 5:45, hoping that my woman had some eating fixed. Went through the door and I called her name, but after my call nobody came. I took a chair and I started to wait, wondering why she come home that late. Soon I got bored and started cussing the Lord. It was there when I saw a note on the door. It said, I got a call from the wild, yeah, I'm gonna leave. I'm gonna live with that
wild, so strong to resist. Now if you wanna eat, just have a look in the fridge. Yeah, I ran outside with the devil on my heels into a donut and a cup on a motor wheel. He said, make it fast, son, for I don't have much time. I'm gonna leave this city. I hear the call of the wild. Yeah, the call of the wild. I'm gonna leave. I'm gonna live with the coyotes. The call of the wild, so strong to the bone. Goodbye, everybody. Ain't gonna come here no more. Years have passed since the day she left. God knows why I never seen her again. I don't know where she's headed. There's just one thing I know: she's not going to heaven, where old coyotes go. You suck a little poke salad tuna. You know I need a real mess of it. You suck a little poke salad tuna. You know I need a real mess of it. You suck a little You suck a little You suck a little poke salad tuna. You know I need a real mess of it. Wauw. Hans Hanneman, je hoort met zijn hele band hier te gast. En hij moet even verhuizen, want hij had de gitaar in de hoorn, maar die zet er even deel. En dan gaat er naar de vleugeltaf voor het laatste nummer alweer. Salinas, dus single uit, prachtig mooi verhaal. En het viel me wel op in dat verhaal, ik heb het ook even gelezen, dat pas wat melancholische gevoel na afloop van het casinobezoek kwam. Had je verloren? Ja. Ja, we waren in Reno. En Reno is een beetje zo het debiele broertje van Las Vegas. En ja, daar zitten van die oude soldaten nog, die dan in de Vietnamoorlog hebben, die dan een schijf in hun hoofd hebben. Die mag je dan aanraken en zo. En iedereen roken natuurlijk daar. Dus daar voelde ik me wel thuis eigenlijk, uiteindelijk. Hey, planning of? Ja, in het voorjaar. Komt een ergens uit. Ja, dus daar zijn we nu mee bezig. Ik heb ook... Welke fase zit je? Studio nog? Ben je nog aan het schrijven? Nee, studio, alles opnemen nog, afmixen, dat soort dingen. Alles zelf weer? Alles zelf weer, ja. En er komt over een week of zo een EP van me uit. Ik heb vroeger in Dublin gewoond. En toen heb ik allemaal soort jazz-standard-achtige nummers ook geschreven. En in een nachtclub ook gewerkt als pianist. Beetje kronerachtig.
Wie Kroner, op zijn Fries, ja. Kroner. Ja, dat hebben we gefilmd. Dus het wordt echt een soort gefilmde EP is het eigenlijk. Ja. En die komt over een week uit. Of zo. Even via je site of Facebook in de gaten houden. Facebook, Instagram. Insta. Ja, Insta moet je dan zeggen. Ja, Insta. En FaceSwap. Oh, dan loop ik ook alweer achter. Ga maar achter die vleugels zitten. Dat ding is gewoon van hout. En dat speelt gewoon. Dus niet eens digitaal. Dus wat dat betreft, dit is heel erg oldschool. Deze Steinway Sons. Ja, nee, absoluut. De studio is yours. Hans Hardeman! Whatever did they leave you? Wherever did they go? If they ever cared, they never cared enough to let you know. Just pitter-patter of their shoes as they walk towards the hall. You're free again, but are you free to choose what to recall? Just what to recall of their sweet cherry wine words. You know their ways and how they work, soothing your thirst with so little rehearsal, just a blink of their eyes. You drink all night of their sweet cherry wine words. You know the cost and what they're worth. They all get lost. Some can hurt along the way. Now if you saw them stumble, you'd surely make them fall. There wasn't a word you could have misheard when I whispered you believed it all. You'd give your soul for sweet cherry wine words. You know their ways and how they work, soothing your thirst with so little rehearsal, just a blink from their eyes. You drink all night of their sweet cherry wine words. You know the cost and what they're worth. They all get lost, and some may hurt along the way. Soms moet je even stil blijven wel. Prachtig mooie muzikant. Dank je hem wel, jongens. Wie echt piekenvel. Net alleen een mooie strot, maar goede muzikant om die heen Hans. Dat is altijd wel lekker, hè?
Ja. Hoe lang ken je deze club al? Het is al behoorlijk lang wel. Nou, sommige ken ik langer dan andere, dat wel, ja. Het moet heerlijk spelen zijn met deze jongens. Ja, die zijn geweldig. Ja. Dat, is echt, dat zijn mijn guys. Ik kan me voorstellen. Weekend nog? Of ik weekend heb? Ja. Maar moet je nog spelen? Nee, dit weekend niet. Nee. Oké. Dus ik heb nooit weekend, Willem. Ja, hartstikke mooi man. En volgende week dus EP. Welke titel heeft hij? Sing Along, Sing Along. Oké, vraag gewoon Hans Hanneman. Nog steeds Hans Hanneman. De Kroner. De Kroner, ja. Mooi hè? Jongens, dank je wel. Het was mij waar genoeg en geweldige muziek. En daar word ik alleen maar blij van. Dankjewel, daar word ik blij van. Dankjewel. Goed, dit weer het eerste hoeren, dames en heren, van Noorderwier Live. Straks onder oren gewoon Bram Mozes hier in de studio. Lietse Hille. We praten net alleen aan mij, maar hij zal ook nog live optreden hier. En de Hoenekop zal optreden en nog volle meer. Graag ondadelijk. Als het klaar is bij het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de Nijs van de Dij. Werd het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De best ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwermondson. Wijstra op wij. Keukenkopers, opgelet! Code GIL is van kracht bij keukenconcurrent. Vanwege laagste prijsgebieden, 50% korting op alle keukens en bliksemsnelle levering en montage mogelijk. En alleen tijdens Code GIL kans op een gratis keuken. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Vakantiealarm! Alleen deze week bij Kruidvat 30% korting op alle fotoboeken. Maak nu super voordelig je fotoboek bij Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Specsavers Audiciëns heeft iets nieuws. Bijna onzichtbare hoortoestellen. Deze ultrakleine hoortoestellen zijn volledig in het oor verborgen. Bijna onzichtbaar dus. En ook voor deze hoortoestellen geldt onze actie 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Kom dus snel naar Specsavers en test de nieuwe hoortoestellen gratis en vrijblijvend. Meer informatie op specsavers.nl/onzichtbaar. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. De nieuwe bijna onzichtbare hoortoestellen van Specsavers. Nu ook zonder bijbetaling. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Als echte vent kun je nooit genoeg schoenen hebben. Met stalen of kunststof neus, hoog, laag of met zo'n metalen tussenzool. Voor op je werk of in de tuin, bij Welkoop hebben we voor elke klus de juiste schoen. Nu op alle werkschoenen van Gevavi of een van de vele andere merken 20% korting. Welkoop. Verstand van tuin en dier. 10 jaar Sani Direct. Al 10 jaar badkamers en los sanitair. 10 jaar de beste merken. En al 10 jaar uw sanitair specialist. En dat vieren we. Kom naar ons jubileumweekend. Voor 10% korting op alles. Sani Direct. Al 10 jaar, direct wat je zoekt, direct de laagste prijs. ...24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Waterbalgemoed met het NOS-journaal. De droge zomer is in Vlaanderen officieel gekwalificeerd als landbouwramp. Dat betekent dat getroffen boeren geld kunnen krijgen voor de schade die ze hebben geleden door het droge weer. Vlaamse gemeenten hebben rond de 12.000 schademeldingen binnengekregen. Het maximumbedrag dat een boer kan claimen is zo'n €60.000. Nederland beschouwt de uitzonderlijk droge zomer niet als ramp. Boerenorganisaties zijn daar boos over. De NAM neemt extra veiligheidsmaatregelen bij de opslag op een chemiepark in Farmsum in Groningen. Daar kwam begin deze maand een giftig aardgascondensaat in het riool terecht. De lekkage werd veroorzaakt door een technisch probleem en een menselijke fout. Medewerkers reageren te laat op een alarm over het lek. Het Staatstoezicht op de mijnen had aangedrongen op maatregelen. In het riool komt een afsluiter en de alarmprocedure van het chemiepark wordt aangepast.
Zo'n 1000 passagiers hebben gisteravond bij Zwolle zeker 3 uur vastgezeten in een donkere, defecte trein zonder airco. Omdat de trein midden op de spoorbrug over de IJssel stond, zijn passagiers uiteindelijk met een loopplank overgestapt op een evacuatietrein. Volgens de NS moest de speciale trein ergens anders uit het land komen, waardoor de evacuatie op zich liet wachten. Ook was er niet meteen personeel beschikbaar dat de passagiers kon helpen met de oversteek. Het populaire Filipijnse toeristeneiland Boracay is weer opengesteld. De vakantiebestemming werd een half jaar geleden gesloten voor een grote schoonmaak. Het was volgens de Filipijnse president Duterte veranderd in een beerput. Het eiland van 10 vierkante kilometer was helemaal volgebouwd met hotels en restaurants. De afgelopen maanden zijn 400 hotels zonder vergunning en meer dan 2000 kleine ondernemingen zoals eettentjes en massagesalons gesloopt. Het weer de komende uren trekt een gebied met flink wat neerslag over het land. Het is ongeveer 11 graden. Ook morgen trekken er buien over, maar ook af en toe schijnt de zon. Dan is het zo'n 11 graden. Dit was het NWS Journaal. Als is het 2 uur van Noorderwind Live. Onder andere mij gewoon Bram, want die had een eigen single uit De Hoenekap in voor mijn festivals. En nog volle meer. Graag gedaan, Alex. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. 'S'nachts last van droge of vastzittende hoest? Ga naar Trekpleister. Natte man voor alle hoestnacht. Keuze uit volwassen of kids, nu voor maar €8,99. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Het zijn weer de Tefal Recycle Weken bij Blokker. En dat betekent 30% korting op een nieuwe Tefalpan als je een oude pan inlevert. 30% korting. Kom voor 28 oktober naar Blokker of blokker.nl. Tefal, dat is slim bedacht. Jouw huis, jouw stijl, jouw keuze. Voor jouw laminaat. Jij shopt het met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Deze week vraagt de stichting MS Research extra aandacht voor onderzoek naar multiple sclerose. Wat betekent de diagnose MS voor iemand in de bloei van zijn leven? Of welk onderzoek kan de kwaliteit van leven verbeteren? Kijk op msonderzoek.nl. Vraag een accountmanager buiten dienst wat DAB Plus is en je hoort... DAB Plus? Ja, dat is die nieuwe online tool voor je rittenregistratie. Toch? Nou, nee. Maar het is wel het beste van het beste als je onderweg bent. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van meer zenders dan ooit. Dus doe aan een nieuwe auto, kies er dan een met DAB Plus. De digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Spannende wedstrijd hier. Het BPM-team gaat in de aanval, maar Nissan speelt het tactisch slim. Hey, verrassing. Nissan hield 2 topspelers in reserve en stuurt ze in extra tijd het veld op. Kijk, met een mooi 1-2'tje omzeilen ze de BPM die tevergeefs de hoogte ingaat. En daarmee scoren ze! Ja! Nu in de Nissan BPM-verlenging een Qashqai of Micra met lage BPM en hoge voorraadkortingen. Tot wel €3000. Scoor snel bij uw Nissan-dealer. Nissan Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Rob Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar komt Eltsnien Goondel vanuit Wales into the Ark in het eerste uur. En Hans Hanneman liet zich heel Jan Wekkerleven. Hij zal Asis ook weer optreden. Asis de Hoenekop, Gewoon Bram, Samu Sara. En letterlijk nog Judy Blanks, geweldige singer-songwriter, zal u zijn studio nog oondwaan. Zij speelt jong in de Neushoorn. En daarnaast ik nog Anne Muurling, mijn geweldig theaterstuk hier in de studio. Lietse Hille. Maar ik had die een album in de hoorn. Mazzel.
Bist elke keer nog, ja, maar toen had al een heel paar singles en platen uit, maar elke keer nog weer zenuwachtig gespannen dat zij iets uitbrengt of niet? Ja, een dosis gezonde spanning is zeker altijd weer aanwezig. Ik bedoel, hoe reageert het publiek erop? Hoe slaat er aan? Dat is op dit moment ontzettend positief, mag ik zeggen. Hier wordt de wereld er goed op. Ik met name de nieuwe single, die Engel, die waren aan de wang in. Dat is wel... Ja, dat gingen we eigenlijk net verwachten, maar we kregen hele grote verhalen van DJ's en van fans en spul van eindelijk weer eens een ouderwetse hilleplaat. Want als je naar de billen, de ballen en de worst. En Emiel die hier alweer in kleer lezen, dan ging over, geef jij je hutje maar aan mij. En dan wist je wat er gebeurt in de tent. Geen idee. Ik zei nu ik ben zo naïef heel. Nee, maar ik zei nu eventjes niet. Dus we hadden nou gewoon kozen, heeft jouw oude stukken. Die old school eigenlijk. Nou ja, goed, maar dit is een hele horen sound wat ze net van me wend binnen. En het wordt ontzettend goed op, maar ik zei, ze ben ik ontzettend blij mee. Ja, mooi. Hoe gaat het verder met optreden? Drok, we vliegen echt het hele land terug. Geet maar terug. Ja, het gaat maar terug. De eerste boekingen in België ben ook al een feit. En ja, dat is gewoon fantastisch, jong, lachen. België? Ja, jong. Alleen meneer, jij zat ik van die bal uit mijn broek, hè? Ja, zeker, dat klopt. En dan gewoon lachen, ik bedoel... En dan begint ze dat ze denken, u bent een wotpijk of zo? Ik zal één keer mij nemen, ik kan het ervaren wel. Nee, maar dat is gewoon ontzettend leuk. En ik bedoel, waar hier dit tol van heel het tocht. Je brengt ze singeltje uit onder de naam Leidse Hille en nou waait die naam maar toch wel het hier laan hoor. Leidse Hille. Ja, Leidse, dat zei ze dan wel eens. In het begin leid ik dat nou wel eens uit, maar dan ben ik maar stap, want... Meezingfeest? Ja, 24 november, WTC Expo. Ja, ontzettend zin in kaartverkeer, die rent als een malle. Grote zaal? En ja, de grote zaal, de Frankenhaal. En Jannes, Marianne Weber, John de Bever, Sineke. Wel de naam, hè? Ja, zeker. Maar is dat een geregeld en heel op die erbij wijzen met dat soort naam? Ja, dat is wel zeker. Ik ben nu bijvoorbeeld voor 6 april, Drachten, ben ik alweer bezig. Maar toch ben ik mij bepaalde artiesten ben ik alweer te laat. Ja. Ongelooflijk, hè? Ja, dat gaat hard. Toen had bepaalde artiesten, die had toch een bepaalde status, schuine streep naam, maar werd mensen echt voor jennen. En toen kun je vernemen dat wanneer die in oktober hun agenda hier besmitten, dan gaat het heel erg hard. Men noemen Hazes en bijvoorbeeld. Dat gaat hard. Ja, dat ben toch maar goed, het Meezingfeest in WTC. Ja. Get goed, de naam Stienne. Doe best direct bij natuurlijk. Ja, zeker ben ik erbij. En mochten de mensen meer weten willen hoe dat feest, www.hetgrotemeezingfeest.nl en dan kan je alle informatie vinden. Dat noem ik eens maar. De nieuwe single, Die Engel. Ik kom je stil. Leidse Hille, live in Noorderwien. In mijn gedachten kijk ik even terug. Wat was de route op weg naar het geluk? De dag verblindde, het licht bracht de nacht. Was in dromen als ik jou zag. Ik kon toen niet weten dat jij echt bestond. Het maakte mij onzeker toen ik jou vond. Had in mijn dromen een engel gezien. Zij was zo bijzonder en mooi bovendien. Maar de mooiste dromen zijn meestal bedrog. Toch bestaan er wonderen nog. Want deze engel, ja dat was jij. Bij het ontwaken lig jij betoverd naast mij. Ik kon 's nachts in dromen ook nooit meer op reis. Vond bij jou mijn paradijs. Zo draagt de liefde zijn eigen geheim. Maar de tijd zal het leren hoe lang dat zal zijn. Je hoopt voor eeuwig zonder pijn en verdriet. Maar een antwoord die krijg je niet. Het is de wil van het leven dat ergens bestond. Het werd aan mij gegeven toen ik jou vond. Had in mijn dromen een engel gezien. Zij was zo bijzonder en mooi bovendien.
Dankjewel. Lietse Hille, het meezingfeest in Kwarten. De cd is uit. Singeltje komt er rond. My Clip. Single is al uit, draait al. Clip is volgende week klaar. Oh, die is afweer. Ja, toevallig hebben we die eerste sketten in de omgeving van Deventer en omstreken. In de bosken en in Noordkasteel. Ik lees maar een hele spannende vrouw in bij Willem. Waanzinnig, jong, waanzinnig. Nee, leuk. Ja, ontzettend volle zin in. En tot nota ben de mensen heel enthousiast door deze plaat. En we hopen dat we een beetje scoren gaan hiermee. Ja, te kijk, man. Ja. Mazzel is de titel van het album. Lietse Hille, succes. Tot de volgende keer. Willem, dankjewel. Wat een goede cameraman, man. Ja, hoe is het, jongen? Joey. En de beste familie van Lietse Hille, denk ik, hè? Ja. Wat is hij? Beste papa. Ah, heid, hè? Ja, mooi man. Nou, best klaar met filmen? Ja. Ik sta aan de hoenekop nog wel even op een film zetten. Mm. Wow, hij leert wat heid. Nou, ik vind die man nog eens wel aardig, zie ik. Dankjewel, jongen. Hey, Willem, jij maakt, hè? Goed, Lietse Hille. Dat is mooi. Straks praten we nog even met Volkert. Volkert Wesseling had ik wel wat leuks. Trouwens, zit ik er maar even bij. Maar we gaan eerst naar Emiel en de hoenekop. Hoe is het? Ja, Bergeno. Ja, mooi man. Ja, zeker. Je zit er wel lekker kleer voor. Goed. Hoe is het bij jou? Hoe goed. Kleer voor de festivals? Ja, morgen al. Hè? Morgen al. En 10 november. Ja, dat is ook 10 november. Daar geven wij, dames en heren, nog kaarten voor voortjaan voor de editie van 10 november. Want die van morgen, Emiel, is helemaal uitverkocht, denk ik. Hè? Ja. Mooi, toch? Ja, dat is kinderlijk mooi, ja. Ja. Dat is een mooi wat. Dan gaan we het ineens een beetje gezellig. Ja. Hey. Hoe is het? Nou, het gaat nou eens best wel goed. Serie op televisie rent verlarig. Krijg je daar een paar reacties op of net? Ja, nou, ik ken het normaal met roestritten. Nee. Björkje van beginner is een... Prachtig, toch? Ja, nou ja, je mag ervan horen. Ja. Om het te leren in ieder geval. Je mag er altijd nog van aan, maar... Je mag Bram meenemen. Zullen we ook nog even optreden? Die zal lekker op het festival optreden, neem ik gewoon. Ja. Maar zien naar je dikke hit. Hè? Ja, en daar hij nogal druk om maken, hè? Hoezo? Nou, hij heeft me even geholpen met de clip, dacht ik. Nou, we gaan die clip maken. Ja, daarom. Ja, we hebben dat niet eens geholpen, maar... Nou, hij moest er toch de hoofdrol in spelen. Ja, zeker. Maar dat gaat hartstikke best. Maar alles klaar voor het festival? Ja, ik heb juist er alles inpakt. Dus ik denk, nou, ik heb je even hier spelen. Ja, leuk man. Bier. En dan geven we jong beteerd op bed. En dan gaan we mooi een feest. Hoe is wat zo'n dijder morgen voor je moet? Echt inderdaad betiet melden bij de Iduna en spul op te bouwen? Nou, we zijn er een oerenstol met rekeningen. En dan een bus uitladen en spul opbouwen. Ja, wat is dat vaak dingen. En midjes hebben we de lollyfretters. Hè? Dus dan is het voor de lied. Voor de band? Ja, dan komen de jongste Hoenekop-fans even del en dan doen we daar een optredentje voor. En dus, voor alle generaties, dat prachtig. Ja, zeker. 10 november, ben jij nog kaarten voor? Ja, 38 nog. Oké. Nou, bij jou zeg ik nog voor de komende tijd. Ja. Wordt dat een exact hetzelfde festival of game daar weer andere dingen doen? Nee, het precies hetzelfde. Oké. Dus mensen die twakken komen, die krijgen twakken hetzelfde. Zo horen we het graag. Goed jongen, ik wil hem vragen om eerst even 2 nummers achterkoren te spelen. Welke wil je spelen? 2 nummers achter. Ken dat toch net? Of, Nou, dat kan wel. Ja. Maar we spelen 1 nummer, uw eerste nummer, die wordt door 6 minuten. Oh, best. Dus dit kan ik als 2 nummers beschouwen. De studio is 4. Oké. Nou, best genoeg. Ja. Dames en heren, de Hoenekop! Hey! Hey, Stront! Stronsjong! Hey, Stront! Stronsjong! Ik heb een hele fijne brood! Het vind je steeds gekker! Ik ben Stront, zie van al dat doel als de maker! En ik ga Stromino! Van al die lijpe shit van wat ik zeg, wat ik de hele dag op Facebook zet. En ik denk bij mezelf dat ik het niet mag genoeg. Wat er wat in de raad zak ik mijn brood van af. Elke niet een loter maar slap in om. Ben ik nog zo dom, of ben ik nog zo dom? Want dat slap ik wel is wat ik niet maar ik ken. En van al die flauwekul krijg ik een stream in de zin. Zeg je mening maar, je bij hem komt. Juist, daar werd een stroom bij komt. Strootjo, hoe het al kan mee, strootjo. En hoe in de mee, strootjo. Ik zei het je meelijk, strootjo. Maar minder ook heel
Hey, stroom. Stroom, jong. Lekker man, jong. Wat is er nu de hoor hier in Nederland? Ben ik nog de enige met fietsen te staan? Dat de voor mij die rug. Je let hem maar kutten. En de hele dag is hij door te ruffen. Als ik daar nou eens zie, dan zoek de hele heer die me goed corrigeren. Op manieren mee leren, maar helaas. Ik met het maatje zitten, want ik haat gisteren erop. Maar mijn hiergroeien letten, daar een hekel al bezig. Oh yeah, zwart Piet als Niels een keer op mij, oh yes, derde. En yes, joukje mooi, yes, kom in de kom. Juist, en we de stroom bij komt, stroofjoek. Hoe het algemeen stroofjoek. En hoe in de wien stroofjoek. Ik zei dat je meel een stroofjoek. Maar minder op hele stroom. Hey! Stroom! Er hing het hier een gur die net te hutsen is. Zo bot dat het amper te verwutsen is. En ik denk dat het over dat wijze is zo. Op de hele brood, zoals mij wijze koe. Want ik reed hier in een coma van die ranzige aroma. Het is meteen nog minder als de inhoud van een stoof. En dat is een feit. Behalve dan de geur van onze eigen scheid. Stroofjoek. Hoe het algemeen stroofjoek. Een roer in de wien stroofjoek. Ik zei dat je me heerlijk stroofjoek. Maar minder ook heerlijk stroofjoek. Stroofjoek. Een roer in de wien stroofjoek. Ik zei dat je me heerlijk stroofjoek. Maar minder ook heerlijk stroofjoek. Oh, wat je. Strumpa di stionchi. Stioncos dos extremos. Guardi for me. Geweldig. Nieuwe single, dames en heren. Zet ik er vort maar even bij. Van de Hoenekop, het bij duidelijk wezen. De titel, prachtig, dankjewel. Strons de Jong. Ja, nou ja, bewaar net. Goed, heb je nog een nummer? Minnaar. Nee, hè? Nee. Van mij roept heerlijk. Ja, hè? Dus het is boven de partij, dat is altijd wel mooi. Heb je nog een nummer, jongens? Jazeker, was nog een hier? Ja, nog een. Nog. Ja, welke? Bram. Oh, Bram Mozes. Gewoon Bram, komt er even bij. En dan Bram zie je nog hier naar je grootste hit. Oké. Speel hem aan.
Op een fiets naar Harkema, vol mij mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn famke daar. Ik lei op de bank te sliepen, toen belde ze Sam maar op. Ze zei kom je gauw mijn schotje, want ik zei de men binnenpoot. Op een fiets naar Harkema, vol mij mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn famke daar. Ga dan gauw mijn botjes op bol, van mijn oude pakenfiets. Ik zocht het begin te rijden, maar dat maakt het niet niks meer uit. Op een fiets naar Harkema, vol mij mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn famke daar. Ik hoef met mij de vee, het is vol een renige snee. Ik maak een beetje langer fietsen naar Harkema daar. Dus draap ik maar wat hudden op je oude fiets. Dus al die jaren kant, want ik kom eruit. Op een fiets naar Harkema, vol mij mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn famke daar. Ik hoef met mij de vee, het is wel een renige snee. Ik maak een beetje langer fietsen naar Harkema daar. Dus draap ik maar wat hudden op mijn oude fiets. Dus al die jaren kant, want ik kom eruit. Op een fiets naar Harkema, vol mij mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, vol mij mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema, was daar graag naar mijn famke daar. Was daar graag naar mijn famke daar. Op een fiets naar Harkema. Nog een best één, er één. Op een fiets naar Harkema. Hartstikke idee! Dankjewel. Hey! De Hoenekop en gewoon Bram. Bram, te staan die nieuwe single keer? Ja, kom goed. Hartstikke mooi man. En de Hoenekop geeft ik nog een live nummer te doen hier. Wat dat onbelangrijk bloed lekker hingen. Maar eerst het nice. 11 november is de dag dat mijn lichtje, 11 november. Zeg mannen, zijn jullie niet iets te groot voor Sint Maarten? Nee hoor. Met Mars Minis pakt Sint Maarten groots uit. Dus zorg dat je ze op 11 november in huis hebt. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Dames opgelet, stralend voordeel bij Kruidvat. Nu alles van Ola's 1 + 1 gratis. 1 + 1 gratis? Oh, strakke actie hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Oh, kijk dat snoetje. Vind jij een pup ook zo schattig? Nee. Maar heb je liever geen pup in huis? KNGF Geleidehonden introduceert Spup. Dat is een gesponsorde pup die wordt opgeleid tot geleidehond. En die je toch van dichtbij kunt volgen. Oh, kijk eens wat hij al kan. Ga naar sponsorenpup.nl. Spup is een initiatief van KNGF Geleidehonden. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe gitaar, drumstel of zangmicrofoon. We support your stage. Bax Music.
Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Bax Music vind je in Goes, Rotterdam, Amsterdam en Antwerpen. Bax Music. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Aas is terug bij Noorderwind Live. Maar nou eerst het nieuws uit de provincie met Titus Heijs. Een man uit Adem had een boete van €1400 gekregen omdat er maar drank op een ongeluk veroorzaken had. Maar dat wie zijn auto net verzekeren. De man wie op de Gruttediek bij Jerbeer maar zijn auto in de auto farm rieden. De Ademer hier dik 3 keer te volle dronken. De officier van justitie hier naast de boete ek een rietontsissing eerst gewollen. Maar omdat de verdachte dan zijn baan kwijtraadje zo zeggen daarvan hij is gewoon een rietontsissing onder betingst. En die boete dus van €1400. De rechter nam die eerst oer. Alle besturen van dwarsbelang van de gemeente Waadhoeken moeten waas die naar het gemeentehuis van Frenscher komen. Dat zei het Wenningcorporatie Wonen Noordoost-Friesland. Daar is dan een informatiebijeenkomst over de huisvesting van arbeidsmigranten. De gemeente Waadhoeken had er regels voor, maar er komt in kwatten een evaluatiemoment. Tijd dus om die jaren te litten in deze kwestie, zei het Willem Seepma van de Wenningcorporatie. Nou, we willen een aandachtsvesting naar de dorpsbelangen om daar te komen. Omdat een aantal dorpsbelangen momenteel echt problemen hebben met deze problematiek. En het dus ik goed op agenda heb. Een heel groot oren dwarp net. Maar wij denken dat het wel verstandig is om in elk geval hier aanwezig te zijn. Om mee te denken en te praten over deze zaak. De plan om een knienenvakprogramma op te zetten op Schiermonntzee ging net terug. Dat komt doordat er te min knien binnen om mee te vakken. Jan-Willem Swart van Natuurmonumenten vertelt hoe vol het er krijgt wezen matten om vakken te kennen. Als ik de verhalen van mijn collega's, die had hier over duizenden knien die hier op het eiland roen. Dus als je een paar duizend willen, dan mag je zeker wel met 100, 200 invoeren en daar een vermeerderingsprogramma op inzetten. Ziekenhuis Jongerschans op het Heerenveen had het op het Zuid drukker als gevolg van het faillissement van de IJsselmeerziekenhuizen. De drukte speelt het vooral bij de spoedeerskinde help en de verloskunde. De Jongerschans wordt ook vaker bellen terug patiënten uit de polder die willen weten wat ze op het Heerenveen te plakken. Het ziekenhuis kan de drukte de eerste tijd nog wel om, maar de bestaande capaciteit is de verwachting. Ook het Antonius ziekenhuis in Snits verwacht het meer drukte terug het faillissement van de ziekenhuizen in de polder. Van het waar, de lucht is bruin, er is kans op een bui, maar de zinnen die kunnen er ook bij komen. Er zit een matige, ontkrachtige en wat westelijke wind en het is een graad of stolven. Morgen dan hebben we ook buien, maar uit en terug zinnen erbij, het wordt 10 graden. S'nachten is het ook jestig, maar buien, een stevige wind en dan wordt het 8 graden. Daar zit ze dan, je charmante buurvrouw, op je blinkende designtoilet. Toch een beetje jammer van haar poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefnietestinken.nl. Voor ogen die altijd scherp willen blijven, heeft Pearl nu dubbele leeftijdskorting. Dat is 2 keer uw leeftijd in euro's als korting op een multifocale bril. Breng uw ogen eens langs. Zal ze goed doen. Happy Eyes. Pearl. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Op de een of andere manier lukt het dus wel om uit zo'n groot verlies het mooiste te kunnen betekenen voor iemand anders. Wacht niet om te vieren, wacht niet om te vechten. Voor alles wat je waard is, voor je het weet is het voorbij. Want alles, ja alles, is nu. Laten we wat meer naar elkaar omkijken. KRO en CRV. Nu bij Aldi, de Beter Leven Week. Voordeel op heel veel vers vlees met Beter Leven keurmerk. Zoals 1 ster scharrelkipfilet, 400 gram, €3. En 3 sterren biologisch runder gehakt, 400 gram voor maar €2,50. Verantwoord en voordelig. Natuurlijk, Aldi. In ieder mens schuilt een maker. Klein of groot, ervaren of onervaren, wij zijn immers gemaakt om te maken. Dus kom op, ga aan de slag.
Bij Praxis helpen we je altijd verder. Bijvoorbeeld met diverse handige workshops waar je de meest voorkomende klussen leert. Schrijf je nu in op praxis.nl. Wij zijn er voor de makers. Praxis. Ook verantwoord en voordelig bij Aldi. 1 ster Beter Leven scharrel kalkoenschnitzels. 230 gram, €3. En 1 ster Beter Leven shawarma. 500 gram, €2. Natuurlijk, Aldi. Wij zijn gemaakt om te maken. Dus kom op, ga aan de slag. Deze week 25% korting op een artikel naar keuze. Lees de voorwaarden op praxis.nl voor de makers. Praxis. Dit weekend ook verantwoord en voordelig bij Aldi. 1 ster Beter Leven scharrel kalkoen shawarma. 425 gram, €3. Natuurlijk, Aldi. Kruidvat, de nummer 1 in babyvoordeel. Nu heel veel Pampers-luiers, 2 plus 1 gratis. Dat wordt inslaan. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Rob Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale Dwarfsplein van Friesland. Nog weer live aan met de Hoenekap. Bram Mozes, zijn nieuwe single, ik nog doen trouwens. En Samu Sara in de studio. Dus een bijzonder stuk nog de komende, nou wat zult wezen, 24, 30 minuten. En het laatste hoor ik nog trouwens, maar daar vertellen we straks nog wel meer hoe. Ik ga Volkert hierna nog even mijn bijzonder project. Dus dat komt ik nog wel, uw eigen verste vlogger. Maar eerst, Jaja. Hello papi, mais qu'est pas ça? J'entends des bails atroces sur moi. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré, ouais. Mais comment ça? Le monde est hyper. Tu croyais quoi? Qu'on se verrait plus jamais. Je pourrais t'afficher, mais c'est pas mon délire. D'après les rumeurs, tu m'as eu dans ton lit. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Tu penses à moi, j'pense à faire de l'argent. J'suis pas ta daronne, j'te fais pas la morale. Tu parles sur moi, y'a air. Crache encore, y'a air. Tu voulais m'avoir, tu savais pas comment faire. Tu jouais un rôle, tu finiras aux enfers. Dans son Nakamura, je l'ai couché. Le jour où on se croise, faut pas tout faire. Tu jouais le grand frère pour me salir. Tu cherches des problèmes sans faire exprès. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Putain, mais tu déconnes. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. Y'a pas moyen, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja. Genre, en katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu t'aides ça. Oh, dja dja. J'suis pas ta cata, dja dja, non. Y'a pas moyen, dja dja, ouais. En katana, baby, tu t'aides ça, d'après toi. En katana, baby, tu t'aides ça. En katana, baby. En katana, baby, tu t'aides ça. En katana, baby. Oh, dja dja. Oh, dja dja. Oh, dja dja. Jaja, we draaien het Joet in deze aflevering van Noorderwind live. Bij me zit Volkert. Volkert die had wat een pijnlijke grimas op zijn gezicht. Och ja, dat hij soms, hè. Wat is er gebeurd? Nou, ik ben juist nogal ongelukkig van een trapke al knappeld. En goed, dat die nogal zeer. En daar hadden de doktoren dus even een sjoen, maar ik mag wel naar Noorderwind, dus dat scheelt. Hey, daar is wat leuks binnenkort. Ja, zeker, want dat is toch echt wel even de moeite waard om te vertellen. 11 november, dan organiseer ik speciaal voor mensen uit Friesland een hele dag op het Herman van Veen Art Center. Ja, want
ik kreeg steeds meer mensen, nou, die werden wel nieuwsgierig. En die zeiden, nou, wat doet hij dan? Hoe spelen ze daar? En hoe gaat het daar in zijn werk? Nou, toen dacht ik van, nou, dan moet ik misschien iets bedenken dat mensen erachter komen kunnen hoe het daar gaat. Wat Herman van Veen daar al jaren organiseert in Soest op landgoed de Palts. Ja, schets het eens een keer. Wat voor landgoed is het? Het is een hele oude villa en in die villa daar zit zijn bedrijf, dus de kantoren van Harlekijn Holland. Maar het is tegelijkertijd een restaurantje, een hele expositieruimte van zijn schilderijen en voor orenkunstenaars en hele mooie natuur. Maar bijvoorbeeld de woonklomp van Alfred Jodocus Kwak. Ja, die waren het daar, dus ik hartstikke gezellig. En daar is van alles hoe te vertellen. En er is een Lieds theater, dat heet De Kapschuur. En daar is gewoon elk weekend binnen voorstellingen te zien die Herman bedenkt, schreeuwt en regisseert. En dan zet er jonge artiesten aan het werk om daar in die voorstellingen van hem te spelen. En ik ben daar ik werkzaam, dus ik ben er wel gelukkig mee. Ja, daar ben we hartstikke trots op. Hey, wat meest nou, uit Friesland, zeggen daar willen we eens een keer zien. Nou, kind dat en daar hast een speciale reis georganiseerd. Ja, gewoon een hele busreis. Het is een keer weer met het busmuseum van Oosterhoule. Die heeft een hele mooie touringcar waar mensen maar om 10 uur instappen kunnen. Die touringcar die riet gewoon met de mensen die mij willen naar Soest, naar het Herman van Veen Art Center. Dan krijgen de mensen eerst een bakje koffie natuurlijk. En dan krijgen ze een hele rondleiding van mij over dat Art Center in het Friesk. Dus wij kunnen gewoon in Soest, de Friesen gewoon hun gang gaan. Dus dat is ook wel weer mooi. En dan krijgen mensen een lunch onbenen en daarna is er een kamer, een muziekconcert. Hele klassieke muziek, maar echt heel goed georganiseerd. En daar kunnen mensen dan van genieten. En Herman die strunt zelf ook nog rond, dus dat is echt wel mooi. Wanneer? 11 november. 11 november, Maas betiert dus een uur zien. Ja, dan gaat de bus uit Soest waai en om 4 uur stappen de mensen weer in de bus. Dus mensen Friesen die ben gewoon zat het jet om 6 uur thuis. Hoe kunnen mensen zich opjaan en wat kost het? Het kost €34. Nou, misschien geld. Reis, eten, Herman van Veen, concert. Ik bedoel, en Volkert. Dat is een koopje. Ja. Dat is alles bij elkaar. En alles wordt lekker geregeld. En de auto kun je natuurlijk daar bij het museum parkeren. En als mensen denken van, goh, daar willen we wat meer van weten, dan moet ze even op mijn website zien, www.volkertwesseling.nl. Daar staat alles op, ook hoe mensen zich aanmelden kunnen. En dan hoop ik dat we een hele gezellige ploeg Friesen daar op dat Herman van Veen Art Center hebben. Succes. Dank u wel. Ga naar huis. Dat ging dwaan. Les van de Burg. Volkert. Dankjewel, jongen. Ik hoop dat er een mensen mee willen naar het Art Center van Herman van Veen. Ik ga naar de man die het morgen optreden zal op het Hoenekop Festival. En daarna je single uit had, Bram. Ja, zeker. Hoe is dat ontstaan, dit nummer? Ja, Emiel, hè. Ja, het Emiel schreeuwen? Ja, Emiel had schreeuwen en clip maken en alles. En Jeroen. En Jeroen, Jerk. Nou, Jeroen, hoe is dat om met de Hoenekop te werken? Machtig. Ja. Ja. Is het mooi? Ja, prachtig. Ja. En mooi clip, mocht ik nog een roltje spelen, dankjewel trouwens. Ja, dat mocht ik nog, hè. Ja, mooi dan. Dus jong, zullen we even live doen? Ja, komt goed. Hoe heet er? Klote Deuntje. Klote Deuntje. Hier is hij, gewoon Bram! Ik dacht ik schrijf een pakkend liedje, een goed refrein met een leuk melodietje. Een melodie dat hangen blijft, gegarandeerd een alarmschijf. Maar nu heb ik een probleem, het lied is pakkend, maar te extreem. Het gaat maar door en het houdt niet op. Ik krijg dat klote deuntje niet uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Oh mijn god, hoe kwam ik eraan? Hoe kom ik eraf? Wat heb ik gedaan? Ik fluit het liedje de hele dag. En het riedelt door mijn hoofd de hele nacht. Ik lig nog wakker, maar het is alweer licht. Ik doe echt geen oog meer dicht.
tot al mijn wanhoop weet ik dat God. Oh, haal dat klote lied toch uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Als ochtend vroeg de wekker gaat, hoor ik opeens die klote plaat. Het is nog gekker dan ik had gedacht, want het wordt zelf gedraaid op 538. Alle zenders draaien hem non-stop. Ik heb het Nederland er in zijn kop. Mijn oprechte excuses hiervoor, want heel Nederland zingt nu in koor. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Waar de klote ligt, hè? Dankjewel. Ja, mooi nog. Gewoon Bram Mozes. Op een fiets naar Harkema, wie al een enorme dikke internethit. En ik denk dat dit ook alweer een hit wordt, want ik zeg 20.000 views al op internet. Ja, dat gaat erom wij. Ja, mooi nou. Emiel die is al een beetje scrutten, want hij had al meer views als zijn eigen. Dus, beetje concurrentie ging ik weer van die man. Nee, maar het mooie, je had hem zelfs gekregen. Goed zo. Hé, Meijerom. Ja, mooi man. Dankjewel Bram, dat is het minst. Emiel, hebben we nog een nummer voor de hoenekap? Ja. Hebben we nog een? Ja, natuurlijk ja. Ja, maar 12 mei nou. Live in Orde de hoenekap. Ik stek nog op fiets op deze. Als je zelf maken, Emiel, dit ding. Oh, wat je hè? Ja. Nou, gedeeltelijk. Ik ga ze maar de vaarvorken wat langer maken. Ja, hij is heel lang. Maar ik kan net de hele fiets maken. Oké dan. Mooi, de hoenekap. Maar ik zit op zwart ziet. Kocht mijn huis, krijg voor de crisis. Krijg in de menigheid. Er is echt nog eens een rietjeshuis. En het is op een hoeken. Heel pak het net gelogen. Daar doe ik er wel meer van broeken. Heel pak het net gelogen. Dat is misschien wel weer. Ja! In een beton extra. Weet ik, dat is geen bezweer. Nee, is er van alles waar keet je. Een auto, een fiets of bier. Lekker! Heel pak het nek gelogen. Dat is moeilijk dat ik er meer van hier. Ik was zo graag een mokkeltje, maar ze zeggen niet het steen. Want ik had je snelle auto en ik je knappe klein. Echte leven is net te keer, dat had dus met me leerd. Maar zitten die de vleet, als de wat gauwer bijt. Heel pak het net door,
dat is misschien wel weer. Ja, zin een peloton extra, maar ik dat geen bezweer. Nee, is er van alles waar ik in ben. Een auto, een hoes of bier. Lekker, heel magneet gelogen, dat is moeilijk dat ik er meer van hier. Mijn oma nee de Fiat staan, maar die is mijn viste joer. Want ik ga nog maar krijgen al, paar een zakje voer. Je leidt je de krom aan hier, en komt net meer van de grond. Heel magneet gelukkig, vertel dat maar eens om mijn hoen. Heel magneet gelukkig, dat is misschien wel weer. Ja, zin een peloton extra, maar ik dat is geen bezweer. Nee, is er van alles hartje, een auto en een hoes al bier. Lekker, heel magneet gelukkig, dat is moeilijk dat ik er meer van, moeilijk dat ik er meer van, moeilijk dat ik er meer van. Een rondje bier. Dan maak ik wat meer plezier. Omdat ik er dan wat meer van hier. En ik er dan wat meer van hier. Dan hier het leven minder zwier. Ik hoor dat ik meer geld hier. Hoor dat ik meer geld hier. Want het is zo. Fantastisch. Man, altijd een feest om je met te gast te hebben. Het was mij weer een waar genoegen en een grote eer. Festival Moorn is al uitverkocht. 10 november ben ik nog 38 kaarten voor. Best er op die bij. Dan kist er nog in het feestje vieren. 10 november in de Duna. Groenekop. Machtig mooi man. Dankjewel. Nou ja, mooi dat is dus weer Havwoerders, jong. En een prachtige fiets. Ik vind hem echt heel mooi. Ja, nou, hoe is een keepie? Alles is te keep, hè? Hier is van goud. Dus ja. We dealen straks wel hem. Man, dankjewel. Succes en tot de volgende keer. Best gedaan. En nice singles uit, hè? Stront stjongt. Stront stjongt. Maar minder ook heerlijk. Goed zo. Hou erop. Dames en heren, doe het! Noorderwien het wezen om de oergang. Aan de ene kant lieds en misschien ook wel een grote meisje aan je. Ja, het is ongelooflijk hier, hè? Je meisje prachtig mooi hier in muziek. En ik had namelijk voor Sam, Moos en Sarah. Hè? Samo Sarah. Samo Sarah. Ik ben Sarah. Ja. Hoe lang besteed je hem al? Zo'n eer. Zo'n eer hoor. Ja, ja. Je rap, hè? Ja, jong. Ja. Mooi, hè? Nog plan voor Takemir? Ja, we gaan straks een heel mooi concert. 11 november. En ja, dat is dit hier nog, maar komen er cd's of projecten? We gaan een clipje bij maken. Dat gaan we straks spelen, dat nummer. En een nieuwe raad. En ja, als we wat geld hadden, dan gaan we even de studio in. Echt muzikanten besteden, hè? Ja. Nou ja, leef het dan ik vooral maar even neer. Maar ik denk dat pakken we straks nog wel even op. Want ja, er komt een bijzonder concert. Ja, joh. We gaan 11 november dan hebben we in Lippenhuizen in de Pieterkerk hebben we een combinatie met een Opsland strijkersensemble. Wauw. 10 strijkers. Voor ons beiden heel spannend. Hoe dat daar iets heel. Helemaal wat oefening? Ja, jong. Elke week en extra straks nog. Dus het wordt hartstikke mooi. Wat een project, jong. Ja, jong. Prachtig. Kom we straks nog te spreken over data, 10 en dat soort dingen. Maar ik wil je toch vragen om te spelen. Johan, Witse, Anja, zij is mij, Samu Sarah, leuk je hem te hebben. Welke begin mij? We beginnen met Hado Famke. Een beetje theatraal nummer over een heid en een dochter en de wissel van die eigenwijze famkes. Nou, dat. Weet er alles van. Ik ga een dame tussen zitten. Eigenwijs, jong, maar inderdaad het jet erbij. Samu Sarah, mooi om te binnen. Live in Noorderwien. Hado famke mooi en blij, mij die krootjes in het hier. Zwolkje terug waren wien, voor alle kweers en de blij. Zwolkje terug waren wien, voor alle kweers en de blij. Al komt beren op mijn waai, is het juster als slechts kind daai. Als ik maar bij daar wezen mij, als ik maar bij daar wezen mij.
Wees voorzichtig in het woord, daar bin bisten 100 voort. Foksen en leeuwen en panters op haren tocht. En haren tosken, die bin net om en om. Ik ben het bang voor wilde beesten. Nee. Lissen moet klaag en broeklisten. Als ik maar bij die wezen mij, als ik maar bij die wezen mij. Ze is doof, hamke, mooi en blier, mij die krultjes in het hier. Wees doch heel hoeden en pas goed op dijzelf. Volg je die hette, dan gaat de reis vanzelf. Oh, kom peren op mijn waai, foksend leeuwen op lachtskindij. Als ik maar veilig bij die ben. Als maar veilig bij mij bent. Als ik maar veilig bij die ben. Als ik maar veilig bij mij bent. Dankjewel. We moeten in één keer terug in, dat was de bedoeling. Dolle. Een naaienbraad. Ja. Zelfs in paad, trok 2 strijd en ruzie, na een beetje skaat. Taaste wat toen wist, zinnen jacht het bij, trok nachtelijk tjuster, na je waai. Maar onder vieren wim en wienrank is het vrede. Het werd de streemde vogels jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor die en voor mij. Maar onder vieren wim en wienrank is het vrede. Het werd de streemde vogels jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor die en voor mij. Verdriet van oorlog en ruzie, vergoed uit is het niet. Jou ook waar de hand, geen dezelfde wij, trok nachtelijk tjuster, na je daai. Maar onder vieren beem en wienrank is het vrede. Het werd de streemde vogels jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor die en voor mij. Maar onder vieren beem en wienrank is het vrede. Het werd de streemde vogels jongt en vlucht voorbij. De wind verwaait de trieste loede van het leven. Want hier is vrede voor die en voor mij. En als is dus nog een nummer, maar dat tillen we even hoe het nice vinden. Samu Sara, dan geef ik nog even praten over het concert wat er komt. Het bijzondere concert dus, wordt dat onbelangrijk natuurlijk even over het tak meer. Maar eerst, het nice.
Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk de allerscherpste rente van de allerbeste hypotheekaanbieder. Jee, wat klink jij gestrest? Hey, stem van SNS. Ja joh, ik moet al die hypotheekaanbieders vergelijken. Druk? Ga gewoon naar SNS. Ja daar hebben ze alleen hypotheken van SNS. Nee hoor, ook van Egon, Nationale Nederlanden, AS... Wow, jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS? Ja, en dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. Prominent presenteert het ultieme zitcomfort. Bij Seatfulness gaat het om zitten met aandacht. Zit met al je zintuigen. Ervaar het ultieme zitcomfort. Zitten op een stoel of bank van Prominent is zitten zoals je nog nooit gezeten hebt. Kom snel langs. Alleen in oktober €480 inruilkorting op je oude stoel of bank. Zit bewust in het moment. Prominent. Deze maand is er weer volop actie bij Caravan en Camper Dealers. De nieuwste modellen caravans, campers, voortenten, vouwwagens, gewoon te veel om op te noemen. Want oktobermaand is kampeermaand. Ga snel naar camtogo.nl en vind een dealer bij jou in de buurt. De aandacht die u voor uw passie heeft, hebben wij voor uw gehoor. Daarom adviseert Specsavers niet alleen regelmatig uw gehoor, maar ook uw eigen risico te controleren. Want als u dit al heeft verbruikt, is dit het moment om een hoortoestel aan te schaffen. U ontvangt namelijk tot en met 31 december 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Maak nu een afspraak en bel gratis 0800 9003. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Vakantiealarm! Alleen deze week bij Kruidvat 30% korting op alle fotoboeken. Maak nu super voordelig je fotoboek bij... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. 10 jaar Sani Direct. Al 10 jaar badkamers en los sanitair. 10 jaar de beste merken. En al 10 jaar uw sanitair specialist. En dat vieren we. Kom naar ons jubileumweekend. Voor 10% korting op alles. Sani Direct. Al 10 jaar, direct wat je zoekt, direct de laagste prijs. ...24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en taanjogetuch.2fm. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Renate Kok met het NOS-journaal. Rond deze tijd worden de verpleegafdelingen van het failliete Slotervaartziekenhuis in Amsterdam gesloten. De polykliniek blijft nog wel open. De activiteiten daar worden langzaam afgebouwd. Voor de patiënten die in het ziekenhuis lagen is elders in Amsterdam en omgeving onderdak geregeld in andere ziekenhuizen. Gisteren werd het Slotervaartziekenhuis failliet verklaard, samen met de IJsselmeerziekenhuizen in Flevoland. Die blijven voorlopig wel open. Mogelijk volgt daar een doorstart. In de Britse stad Salisbury is een man opgepakt die een zeldzaam exemplaar van de Magna Carta wilde stelen. In de kathedraal sloeg hij met een hamer de glazen kiststuk waarin het document uit 1215 lag uitgestald. Toen het alarm afging rende de man weg, maar hij werd even later aangehouden. De Magna Carta is een van de beroemdste documenten uit de Engelse geschiedenis en wordt gezien als de basis van de democratie in Engeland. Op Brussel Airport, het vroegere Zaventem, zijn sinds vanochtend meer dan 150 vluchten geannuleerd vanwege een spontane staking bij bagagebedrijf Aviapartner. Ook hebben veel toestellen vertraging. Zeker 29 vliegmaatschappijen hebben last van die staking, waaronder Ryanair, KLM en EasyJet. In de loop van de dag worden nog meer geannuleerde vluchten verwacht. De staking brak gisteravond uit. De onderhandelaars zijn de onderbezetting en de werkdruk beu. Voor het eerst waren er vorig jaar meer miljardairs in Azië dan in de Verenigde Staten. En dat komt vooral door de economische groei in China, meldt de Zwitserse vermogensbeheerder UBS. Het vermogen van alle bijna 1550 miljardairs in Europa, de VS en Azië is met 17% gestegen tot $6.000 miljard. Het weer dan de komende uren trekt er een gebied met flink wat neerslag over het land. Het is een graad of 11. Ook morgen buien met kans op hagel en onweer, maar af en toe ook nog wat zon. Het wordt opnieuw dan zo'n 11 graden. Dit was het NOS Journaal.
Ja, ze is nog 1 uur te gaan met Noorderwind live. Onder andere met een hele bijzondere vaststelling van Anne Muurling. Die had een koor met een muzikant, met Wiebe Kaspers. Dat werd druk dus. En Judy Blank. Ze zit jong in Neushoorn, maar ze speelt het aan zijn eerst bij u in de Noorderwind studio. Graag gedaan, Alex. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutem. Ja, tijd voor nog meer voordeel bij Kruidvat. Nu alles van Thermen 1 + 1 gratis. 1 + 1 gratis, dat laat je toch niet liggen? Dus snel naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Profiteer nu van de BCC vervangingsweken. Met kortingen tot en met 20%. Bovendien sluiten wij gratis jouw wasmachine of droger aan. Vervangen was nog nooit zo leuk. Dat is zeker. BCC. Jouw huis, jouw stijl, jouw keuze. Voor jouw laminaat. Jij shopt het met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Snijn in Bureau de Vries. Rottevolle is eigenlijk ontstaan als een wetterdorp, kan je zeggen. En die namen, hoe kom je hem erin zo aan? De oude leds of de Rottevolle, zoals die het in die akte. En heb ik last van rot? Nevens mij hebben we meer last van steenmatters. 400 hier de Rottevolle. Je kent wel het in en door. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Vraag een filerijder wat DAB Plus is en je hoort... DAB+. Oh ja, dat is dat je wielen niet blokkeren als je hard moet remmen, toch? Nou, nee, maar het is wel het beste van het beste in de auto. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van kristalhelder geluid. Dus toe aan een nieuwe leasebak, kies er dan een met DAB Plus, de digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan, want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oeralweer van Noorderwind live. Aan met Anne Muurling, die het Vocal Chain koor mijn naam had. En Wiebe Kaspers en zijn hele band dit jaar. Samu Sara zal nog optreden. En Judy Blanks is onderwijs. Zij zal jong optreden in Neushoorn en Azes. Dat is eerst uw studio aan. Maar eerst deze plaat van Wolf. She keeps praying along. Got a house full of kids, she's a one-man band. She keeps singing her song. Turns around upside down just to keep her head up. Though it seems that she got nowhere to run to run to. Though she knows there's no one there to run to run to. All things under the sun are one. All things under the sun are one. Like satellites, we are gonna find our way. All things under the sun
under the sun are one, are one. All things under the sun, all things under the sun are one. All things under the sun, all things under the sun are one. Like satellites, satellites, we are gonna find our way. All things under the sun. Ja, die zinnen laten me uit naar machine, denk ik. Maar al het minder waar, we draaien het wel goed. En dat is al even van Noorderwiel Live. Nog een uur te gaan. Maar in ieder geval in mijn hand nou een mooi briefje. Femke kwam bij me. En Femke komt uit Wergen. Hoi. Hoi. Leuk dat ze best. Dat had alles... Nou, vertel het zelf maar even. Want er komt iets vanwege Onder de Tour. Ja, dit is uw project van Wergen, van Onder de Tour. Waar is us? Us is Tussen Wat Worden. Dat is uw voorstelling. En ja, wij hebben de laatste in de riegen van Onder de Tour. Dus wij mogen hem afsluiten. En dat is een soort muziek, een soort toneel. Is het een soort muziektheater? Maak ik het zo snel nemen? Het is heel breed. Er komt van alles in voor. En Wergen is een heel creatief dorp. Dus op alle vlakken, op alle fronten komt van alles in voor. Ja. Want Onder de Tour is een prachtig project. Er zit een heel soort letterlijk verhaal onder. Hè? Daar ben ik al een heel soort vaststellings van West. Daar gaan we al 10 jaar met in. Rieptjerk hier in Leeuwarden is de Waan de West. Maar goed, je bent dus de laatste in de Riegen. Welk verhaal vertel je hem? Nou, het begint bij uw jeugdzoos. En dat is de basis van uw mierskip. En de pastoor van de Roomse Kerken wil het jeugdzoos sluit. Nou ja, dat jouwt een heel soort discussie. En wij nemen de beziekers mee in die discussie, maar dan op een hele beeldende manier. En dus dat wordt een heel bijzonder project. Dus dialoog, muziek, alles erop ook. Alles, ja. Waar wordt het houden? Tussen de twee twonnen. We werken twee twonnen, de Roomse Kerken en de Bidler. En het vindt hem tussen die twee twonnen plak. Dus, wanneer? Over mei 24. En de Sontje is al uitverkocht. Het gaat wel heel hut. Maar er zijn nog kaarten te krijgen. Zo even op een site van Onder de Tour. Of gaan even naar Tussen Twee Toren. Wergen dus, Alve 14, section. Sontje dus net, 23 en 24 november. Prachtig mooi in Wergen dus. Bestel nog kaarten online. En dat we toch hoe de Bittler gaan. Montiana Into the Ark. Met Boas live daar. En dat wordt ik heel bijzonder. Ja. Dankjewel, Femke. Dankjewel. Oké. Hoi. Goed, ik ga weer naar Sama. Ja. Samar. Brekt die tongen er zelf wel eens horen net? Nee, dat valt mij. Ja? Ja. Ik ben er nog. Roos en Sarah. Ja, nee, het is prachtig. Voeng. Ja. Even je bijzondere concert. Wil ik dan nog even nog bijzondere. Hoe ben je er zo bij kan? Ja, 2 jaar hier werd met het Opsterlands Vocaal Ensemble. En we zeiden, dit is aardig. En we wisten dat er een Opsterlands Strijkersensemble was. En ja, we dachten, dat past toch wel bij dit Joodse, bij dit Jiddische. En Jan Andries Dijkstra is een arrangeur. Die had er allerlei mooie arrangementen bij maken. Het is gewoon een aardigheid om mij die meesten te spelen. Maar dan is meer boost, hè? Ja, ik heb body, ik heb sfeer. Het is heerlijk. Ja. We zullen er echt naar uit. Hoe hem dat niet? In een gewone muziekwereld hebben we dat door playlisten en setlisten en dat soort dingen. Maar hoe gaat dat bij hem? Ben je hem zitten met die meesten om te bepalen wat je hem spelen gaat? Of je hem zelf een soort wenskelistje? Ja, nou het zo, wij hebben een repertoire van hoeveel nummertjes hebben wij? Stuk? Die hebben Jan Andries voorlijn. We zijn wat zo nou het beste passen. Ja, wat moet hun ook lezen? Dus, en wij doen zelf wat. En we doen 4 nummers met hun. En zij doen zelf ik wat. Maar alle keer in hetzelfde genre. Piekenveld dus. Het komt helemaal goed. Ja. Wanneer? Hoe laat? Het is die mooie poster van u. Jo, daar al. Pak hem er even bij. Dat is even zien. Ja, voor de mensen die de beeld behouden. Het is een radio, dus ik zal hem even voorlezen. 11 november om 15 uur in de Pieterkerk te Lippenhuizen. Mazzel tov! Ja. Samma. Ja, dat ging alweer. Let maar. SMS. Ja, SMS. Ik zal naar dit nummer ik het even goed zeggen. Goed jongen, een mooi concert dus. Doet het bij dit keer of denk je hem, nou, dat kunnen we eens een vervolgjaar? Komt er weer wat nice. Ik ben altijd niet op wat nice. Uitdaging. Goed zo. Je hebt nog hier een noemer ervan, welke? Ja. Sleep maar bentje. Noemi. Live in Noorderwien. Sliep maar, bentje, leef liet zwanken. Sliep maar, dan maar. Sliep maar, leef liet slanken. Sliep
Die heit gie voort, maar hij komt weer. Hij gie op reis op wij. En in het licht van Wannersteur brengt hij wat voort uit mij. Sliep maar, Bentje, leef lieds vanke. Sliep maar, nou maar. Sliep maar, leef lieds lamke. Sliep nou maar. Die heit gie voort, maar hij komt weer. Hij gie op reis op wij. En in de joentijd mij zien skaat, neemt hij wat op ons bij. Sliep maar, leef lieds Bentje. Sliep nou maar. Sliep maar, leef lieds lamke. Sliep nou maar. Noemi, noemi, jaldati, noemi, noemi, nee. Noemi, noemi, genati. Noemi, noemi, neem haba, halach, afoda. Halach, halach, haba, haba. Ja, shuv, im zeta nevana. Ja, fila matana. Numi, numi, jaldati. Numi, numi, nee. Numi, numi, genati. Numi, numi, nee. Ja, wauw. Samosara, 11 november. Het is op een snij, 3 uur. De Pietertjerke in Lippenhuizen. Mazzeltof zit ik er maar even bij. En dat wordt een prachtig concert. Net stinnen, maar erhinnen. En dat meestal de jaren of joggen. En ik denk, daar wil ik heen. Kist in de voorverkeper kaarten krijgen? Ja, even op Facebook zien, onze website. Maar het rent al, hè? Dus, maar nog beter in. Nou, maar vol. 2 jaar hier en 2 keer volle tjerken, dus ze moeten erbij werden. Goed zo. Dankjewel. Tot de volgende keer. Hartstikke mooi dat we er weer. Nogmaals, 11 november dus in Lippenhuizen, Samosara en het Opstelands Strijkersensemble. Anne Meurling, goeiemiddag. Goeiemiddag. Wat is een mooi product in mijn naam. Ja, daar hou ik wel van. Ja, ik wel. Ik mag wel graag wat meisjes om me heen hebben. Nou, Vrede Mikkels, glitje bij Viera! Stel eens even voor. Nou, daar staat Vogeltje. Ja. Koor waar we hier eens een keer eerder met geweest binnen. En ja, ik ben onderdeel van dat koor en ik wist het er graag bij hebben vandaag. Ja. Hierachter de band, Wiebe. Ja. Met Daan, Florian. Even opletten, zo. En Wiebe. Ja. En ja, daar gaan we een leuk muziektheater mee doen. Vertel. Ik loop er al een paar jaar met rond. En dan zie je er wat dan op. En dan denk je van, willen ze mij wel hebben. Dus ik ben naar de korenbeurs gegaan. We moesten er een keer voor Vogeltje wezen, voor een korenfestival. En toen zei ik dan, Griet, kan ik hier een keer optreden? Nou zei ze, kan een keer op zondagmiddag in de foyer. Ja. En toen dacht deze jongen van, ja, maar dat had ik niet in het hoofd. Ik wil het grote podium. Ja. Dus toen zei ik met een grote bek van, maar ik ga een keer 60 man op het podium, gaat niet lukken. Ja. En toen dacht ik van, moet ik die wegvalen? Maar ja, uiteindelijk staan we met 100 man op het podium. Wauw. Voor de pauze hebben we doen we de kleinkunstnummers met de band. Na de pauze met het Harmonieorkest uit Wommels. Ja, ik is nog wat tussen. Wat voor vaststelling wordt het? Is het binnen het alleen noemers? Zit er ook nog theater bij? Ik wil mijn levensverhaal vertellen. Okay. Omdat ik denk dat ik daar met mensen kan verbinden. Ja, ja. En ik denk dat dat in deze wereld wat ondergesneeuwd raakt, wat ondergeschoven raakt. En dan is Meerskip natuurlijk heel mooi om dat in dit jaar ook te kunnen doen met Leeuwarden Culturele Hoofdstad. Ja. Dus ja, dat is wat ik wil gebruiken. En dat wil ik mijn levensverhaal voor gebruiken. En daar koppel ik 22 liedjes aan. Ja. Was al zei de kleinkunst, maar ik hoorde dingen? Nee, eigenlijk niet. Al je lieds, kleinkunst. En waar haast het dan hoe? Wat voor noem eens maar wat dan op denken. Dan krijg je even een voorproefje straks. Maar... Ja, een paar nummers van Daniel Lohuis. Okay. De Rens dialect, die hebben vertaald in het Harlingers, want dat vind ik toch leuker. Ja. Mijn eigen moerstaal. Oude Zeun. Oude Zeun. Ik doe een aantal duetten. We doen onder andere blaasmuziek van G. Reinders. Lef van Karin Bloemen. Claudia de Brij komt voorbij. En dan denken sommigen bijvoorbeeld Wiebe. Claudia de Brij, wat is dat voor kutliedje? Ja, dat zei die letterlijk. Maar ja, toen zei ik tegen hem van...
daar hoort een mooi verhaal bij. En toen zei hij van, ja, maar hij staat wel eens goed luisteren naar wat ze zingt. Want eigenlijk vind ik het heel vooringenomen. Van, als ik bij jou mag, dan mag jij bij mij. En toen zei ik, maar denk er dan eens aan hoe ze daar naar kijkt. Want misschien is het best wel ironisch bedoeld. En mijn eigen schoondochter is als vluchteling hier komen. En dan hoor je dus een heel ander verhaal. En dan zie je ook hoe mensen daar naar kijken. En in eerste instantie reageerde ik zelf ook zo. Want haar ouders zijn moslim. En ook ik heb vooroordelen, kwam ik achter. Maar je die mensen dan leren kennen. En bereid bent om echt te luisteren naar elkaar. Ja, dan krijg je een heel ander verhaal. En dan worden vluchtelingen ook gewoon mensen die leven willen. Dat moet ik zeggen. Uiteindelijk ben je wel gewoon mensen, toch? Zo is het. Wij komen en welke reden je ergens heen gaan. Ik word eerst een nummer van je. Mooi. Is dat alleen dan? Met wie? Je het koor? Eerst alleen met de band. Met de band. Hartstikke. Hoe heet het? Nooit stoppen met proberen. Dat is net van Claudia de Breiting. Nee, dat is van Daniel. Goed, ik moet één pleegje. Dames en heren, Anne Middeling, live in Noorderwien. Er was een vogel in mijn huis. En hij botste steeds weer tegen dat ene dichteraan. Als er aan hem vast ook zijt, knoopt hij dit goed in een veren. Maar nooit stoppen met proberen. Dan opeens had hij de zeun. En hij fladderde het open raam naar buiten toe. Ook hier zie je maar weer de kast die nu verbesseren. Maar nooit stoppen met proberen. Luister goed naar diezelf en kijk diezelf eens aan. Tot hier aan toe is hij al lukt ze. Het zit zo diep in ons, het hoort bij ons bestaan. Kijk eens dan, zien ons weer eens gaan. Er was een vonk en er was vuur. Er was een vuurstier en dat werd een mes. En voor we het wisten schoten we op elkaar met geweren. En dat komt ook van nooit stoppen met proberen. Luister goed naar diezelf en kijk diezelf eens aan. Tot hier aan toe is hij al lukt ze. Het zit zo diep in ons, het hoort bij ons bestaan. Kijk eens dan, zie je ons weer eens gaan. Zo wordt de wereld hoe het is. Mooi en lelijk, goed en slecht, maar levendig sowieso. Alles zal uiteindelijk zich pas tegen ons keren. Laten wij stoppen met proberen. We moesten het niet verleren. Nooit stoppen met proberen. Dus gitaar spelen leren. Nooit stoppen met proberen. Al is het altijd de verkeerde. Nooit stoppen met proberen. Dus dan zou de hering. Nooit stoppen met proberen. Al is scheur en creperen. Nooit stoppen met proberen. En wat ze ook beweren. Nooit stoppen met proberen. Anne Muurling, in dit geval met Wiebe, de band hier in de studio. Wordt allemaal in jaren. Nou, kasterijen. Maar waar dit keer? Met Tineke. Tineke, waar is Tineke? En Tineke gaat mij die song? Ja, Tineke gaat Lef van Karin Bloemen met mij zingen. Oké, nou, ik wens de studio is helemaal voor hem. Zandje november, dames en heren. Ik zit er voort maar even bij Don het Lippers verhaal. Zo is het leven van Anne Muurling. Live in Noorderwien.
was jong en slim en had verstand van zaken. Hoogste bijval op de beurs en in de kroeg. Iedereen wist, deze jongen gaat het maken. Het beste was voor hem nooit goed genoeg. Maar steeds vaker werd hij bang en zwetend wakker. Het gebral van vrienden ging hem tegenstaan. Op een mooie lentedag nam hij opgewekt ontslag. Kocht een zeilboot om de wereld rond te gaan. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus je bestaan overhoop. Weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Reik niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. Van haar ouders moest ze zeker gaan studeren. En toen ze arts was, dacht ze, ik word zangeres. Ze schreef haar eigen lied, een grote hit, dat werd het niet. Maar voor haar was het een ongekend succes. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus je bestaan overhoop. Weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Reik niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. In ons hoofd klinken de stemmen nog van vroeger. Geef niet op, je kunt het wel als je je best maar doet. Dan maar doodsbang om te falen, maar die top die zul je halen. Tot je niet meer weet waar je het zoeken moet. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus je bestaan overhoop. Weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Reik niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. Waarom zou je altijd op je tenen lopen? Dat houdt niemand vol, geloof dat maar van mij. Bal je vuisten niet, maar hou je handen open. Kijk in plaats van steeds omhoog, een keer opzij. Geweldig. Piekenvel. Straks meer over deze vaststelling van Santje November dus in Vereniging. Maar eerst het Nijs. Als TN'er, typische Nederlander, wil ik natuurlijk de allerscherpste rente van de allerbeste hypotheekaanbieder. Jee, wat klink jij gestrest? Hey, stem van SNS. Ja joh, ik moet al die hypotheekaanbieders vergelijken. Druk? Ga gewoon naar SNS. Ja hé, daar hebben ze alleen hypotheken van SNS. Nee hoor, ook van Egon, Nationale Nederlanden, AS. Wow, jullie hebben niet alleen hypotheken van SNS? Ja, en dus altijd een scherpe rente. Heel normaal. SNS. Gezond met Kruidvat. Wil je stoppen met roken? Wij helpen je. Nieuw Nicorette fruit en mint mondspray met nicotine verlicht de trek in de sigaret na 30 seconden bij 2 verstuivingen. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voor de... Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Daar zit hij dan, je droomman. Op je glimmende designtoilet. Waar hij nu kennis maakt met jou. Poeplucht. Had niet gehoeven. Met Geberit Duofresh. Het toiletsysteem dat stank direct vanuit de toiletpot verwijdert. Van Geberit. Kijk op stankhoefniettestinken.nl. Vraag een accountmanager buiten dienst wat DAB Plus is en je hoort... DAB Plus? Ja, dat is die nieuwe online tool voor je rittenregistratie.
toch? Nou, nee. Maar het is wel het beste van het beste als je onderweg bent. Want met DAB Plus digitale radio geniet je van meer zenders dan ooit. Dus toe aan een nieuwe auto, kies er dan een met DAB Plus. De digitale opvolger van FM. Check digitalradio.nl. Een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga naar stankhoefnietestinken.nl. Het zijn de 1, 2, 3 weken bij Renault. 1. Ontvang voordeel tot wel €3.000. 2. Of private lease vanaf €169 per maand. 3. Of lease een Clio Limited zakelijk vanaf €299 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Allsafe mini-opslag geeft ruimte. Wij zijn jouw schuurtje, zolder, garage of magazijn. Perfect voor alle spullen die je voorlopig niet nodig hebt. Zoals je motor, je tuinset of je barbecue. Slim wonen doe je met Allsafe mini-opslag. De beste kwaliteit, gegarandeerd voor de laagste prijs. Kijk op allsafe.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Ik krijg straks nog een prachtig optreden van Anne Muurling en een prachtig koor erbij. En Judy Blank zal ik nog optreden, maar eerst het Nijs met Dieter Seijs. Ziekenhuisjongerskans op het Heerenveen werd op het heden benaderen toch personeel van de ziekenhuizen die juist failliet verklaren binnen. Die mensen wil weten als ze misschien op het Heerenveen aan het werk kunnen. Het is een hele sneuwe zaak dat ze haar baan kwijt binnen, zei het Riepma van de jongerskans. Tegelijkertijd is het wel zo dat je dat natuurlijk het liefst in je eigen ziekenhuis bij altijd werken dwaan blijven. Maar het is voor de meesten in die zin nog wel weer fijn dat er eigenlijk gewoon te kwad is om een personeel. Dus in die zin zie ik wel dat ze weer mogelijkheden hebben om ergens aan de slag te komen. Zei het Riepma van de jongerskans. Dat ziekenhuis krijgt ook telefoontjes van patiënten die het vregen had bij de jongerskans terug te kennen. Mochten ze net meer geholpen worden kunnen bij de failliete ziekenhuizen. En de spoedeerst de help en de afdeling verloskunde had zo'n juster ekkel wat drokker. Maar meesten uit de polder die het net meer bij haar eigen ziekenhuis terug te komen. Een man uit Adem had een boete van €1400 gekregen omdat er maar drank op een ongeluk veroorzaken had. De man wie op de Gruttediek bij Jerbeer met zijn auto in de auto voor hem rieden. De Ademer hier dik 3 keer te volle dronken. De officier van justitie in jonken de boete ek een rietontssissing eerst gewollen. Maar omdat de verdachte dan zijn baan kwijtraadje zo, zeker der van ouwe. Hij eerst gewol een rietontssissing onder betingst en een boete dus van €1400. De rechter nam die eerst oer. Alle dwarsbelangen in de gemeente Waadhoeken moeten waas die na een inspraak bij inkomst door de huisvesting van arbeidsmigranten. Die oproep docht Wenningcorporatie Noordwest-Friesland in een brief van de dwarsbelangen. De gemeente organiseert het waas die een informatiebijeenkomst hoe werd buitenlandse werknemers wol of net wenje maaien. Een brede werkgroep had er een notitiesjoer opsteld. Nevens de Wenningcorporatie had een soort dwarpen nog net in de gaten wat het budget in. Had er meer arbeidsmigranten komen te wenjen. En daarom is de informatiebijeenkomst een goed moment om van haar jaren te litten. De plan om met knieën op Schiermonnikoog een fokprogramma op te zetten gaan net terug. Dat komt doordat er te min knieën binnen om mij te fokken. Jan-Willem Zwart van Natuurmonumenten vertelt hoe volle het er krijgt wezen maten om fokken te kennen. Als ik de verhalen van mijn collega's, die had hier over duizenden knieën die hier op het eiland roen. Dus als je een paar duizend havelen, dan mag je zeker wel met 100, 200 invoeren en daar een vermeerderingsprogramma op inzetten. En dan informatie voor het verkeer. Dat moet op de A31 rekken houden maar oponthoud. Door een ongeluk is de dik dicht tussen Frenscher en Dronriep. Het verkeer moet er oer de vlechtstrook. Op de A31 dus tussen Frenscher en Dronriep rekken houden maar oponthoud. Al het waar, de lucht is bruin, er is kans op een bui, maar de zinnen kan er echt nog wel bij komen. Het is een graad of stolven. Morgen hebben we echt buien, maar uit en terug de zinnen erbij. Het wordt 10 graden. S'nachts is het ook bij jestig, maar buien, een stevige wind en het wordt dan 8 graden. Als je vrouw onverwachts overlijdt, dan stort je wereld in. En als de bemoedigende telefoontjes en bezoekjes van vrienden en familie steeds minder worden, dan besef je dat je er voortaan alleen voor staat. Dit is het verhaal van mijn buurman Tom. En omdat ik weet hoe het voelt om een partner te verliezen, ga ik geregeld even bij hem op de koffie. Of neem ik hem mee naar mijn bridgeclub. Iedereen kan iets doen tegen eenzaamheid.
Kijk op 1tegeneenzaamheid.nl. Met een bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouwzeker. Met Bouwgarant. In Nederland krijgt 1 op de 7 vrouwen borstkanker. Aan wie denk je nu? Je zus, je buurvrouw, je dochter, een collega, een vriendin, je moeder. Maar denk je ook aan jezelf? Steun borstkankeronderzoek. Koop de Pink Ribbon armband bij onder andere DA en Diodrogist of kijk op pinkribbon.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Kun je een cv-ketel wel vervangen door een warmtepomp? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Jij shopt het. Jouw verlichting. Nu bij Quantum. 15% voordeel op alle soorten verlichting. Quantum, daar woon je beter van. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Een top 3 gangen menu, 50% korting. Bij dat leuke restaurant om de hoek. Ik reserveer meteen voor vanavond. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Ook voor een gezellig etentje of een avondje uit, ga je naar socialdeal.nl. Dicht bij huis, samen buiten aan de slag. Dat kan op de Natuurwerkdag, de grootste vrijwilligersdag in het groen. Kom zaterdag 3 november ook zagen en snoeien. En neem vrienden en familie mee. Kijk voor een locatie in de buurt op natuurwerkdag.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Samen buiten aan de slag. Op de Natuurwerkdag. Zaterdag 3 november. Omroep Friesland. Morgen weer live. Bij Willem de Vries. Nog iets jel hoe het er met Noordwien live. Straks nog 2 optredens hier. In ieder geval Blue lekker heen. Wat wordt fantastisch. Ja, kijk je hem vertellen. Lekker met goede muziek het weekend in. Maar eerst draaien we deze van Michael Schulte. I'm a dreamer, a make-believer. I was told that you were true. I love the silence and the clear horizon, and I got that all from you. Every now and then I'm drawn to places where I hear your voice or see your face, and every little thought will lead me right back to you. I was born from one love of 2 hearts. We were 3 kids and a loving mom. You made this place at home, a shelter from the storm. You said I had a one life and a true heart. I tried my best and I came so far, but you will never know, 'cause you let me walk this road alone. My childhood hero will always be you, and no one else comes close. I thought you'd lead me when life's misleading. That's when I miss you most. Every now and then I'm drawn to places where I hear your voice or see your face, and every little thought will lead me right back to you. I was born from one love of 2 hearts. We were 3 kids and a loving mom. You made this place home, a shelter from
Mooi zwiffelnummer van Michael Schulte. Nou, we gaan eerst weer naar Anne Muurling. Santje november. Ja, wat een project. Wat een avontuur. Ja, in de korenbeurs. Helemaal klaar met de tarierings? Of moet er nog een hele product gebeuren? Ik doe eigenlijk alles zelf. Dus er moeten een aantal dingen nog gebeuren. Er moet bijvoorbeeld nog verlichting afmonteerd worden. Decor is bouwd, het is klaar. Ja. Alle liedjes zijn klaar. Alle arrangementen zijn klaar. Dus wat dat betreft ben je wel een heel eind op weg. Maar ja, er zijn altijd nog wat kleine dingen. En nog wat repetities met de vocalisten. Met de gitaristen. Met een paar akoestische nummers er nog tussen zitten. Nou ja, nog een keer een hele deurloop op de zaterdag zelf. Dat is wel wat krap, maar goed, dat kon niet anders. En nog een keer met orkest en band een keer in Wonders nog repeteren. Vocal Change, ze staan er klaar voor. Ze shot er prachtig uit voor mensen die er beeld bij haar. En welke twee nummers gaan we doen? Droom durf doe een deel van Marco. En daarna de speeltuin ook van Marco. Live in Noorderwien.
dankbaar voor het leven, zoals het hier nu voor je ligt. Door kapotgeschoten straten, zonder vader, zonder land, loop je hulpeloos verlaten aan je moeders warme hand. Als een schaap tussen de wolven, naar bestemming onbekend. En niemand ziet hoe klein je bent. Niemand ziet hoe klein je bent. Morgen zal het vrede zijn, zal de zon je strelen, zal de wereld weer een speeltuin zijn en kun je rustig spelen. Na de winter komt de lente, wordt de grijze lucht weer blauw. Maar al ben je uit de oorlog, gaat die oorlog hard uit jou. Mooie ogen zijn vergiftigd, zijn aan het geweld gewend. En niemand ziet hoe klein je bent. Niemand ziet hoe klein je bent. Morgen zal het vrede zijn, zal de zon je strelen, zal de wereld weer een speeltuin zijn en kun je rustig spelen. Wauw. Applaus! Ja, fantastisch. Vocal Chain bij Anne Muurling, Sontje November. Ben er wel wat kaartjes voor? Er bent van de 450 nog iets meer dan 150 kaarten. Net stinnen, maar erheen. Dank je wel. Ga lekker zitten, want we gaan nog een heel mooi optreden. Kijk je hem voorspellen de komende 10 à 12 minuten. Sontje November, Anne Muurling en zijn muziektheater in Frencher. Dus ik ga naar een dame die jong in Neushoorn op de planken Spielicel. Ik trof haar, net persoonlijk, maar op een podium in Greens, Oosterpoort. Dat is deze vrienden weekend met J.W. Roy te spelen. Nou, de helft van de band had ze volgens mij jatten. Daarna had ze together met die geweldige singer-songwriter die oer per week niet nog te gast is trouwens. Ik nog een noemer spelen. Want zo was het toch een beetje, Judy. Leuk dat je er bent trouwens. Welkom. Dankjewel. Heb jij nou de helft van de band van J.W. Roy gejat of is het andersom? Nou, het is een beetje andersom hoor, want het was mijn band eerst. Jawel hè? Ja. Dan gaan die rotjongens er toch mee vandoor. Ja, maar gelukkig heb ik ook veel aan JW te danken, dus ik vergeef het hem voor deze. JW, je bent vergeven. Bij deze. Nou, ik zal het doorgeven. Wat brengt jou in Leeuwarden vanavond? Want je komt met de hele band spelen? Jazeker, ik speel in de Neushoorn vanavond. Ja, prachtige poptempel inmiddels. Vanwege je nieuwste album, hè? Morning Sun. Morning Sun. Is die heel erg anders dan je album? Wacht even, wat is Morning Sun in het Fries? Wat is ochtendzon in het Fries? Moars zinnen. Moars zinnen. Och. Bijna poëtisch. Ja, net zo poëtisch als dat liedje van net. Hey, je hebt eigenlijk al over de hele wereld gespeeld. Vooral Amerika ook, Nederlands. Debuutalbum 2014 volgens mij. Klopt. Ja. Nu je volgende album, 4 jaar later. Zit er een groot verschil in tussen die beide albums? Ja, het is gewoon een beetje een ander genre. Het zijn nog steeds wel organische liedjes. Ik hou gewoon van liedjes. Alleen bij deze plaat hou ik nog net iets meer van liedjes dan bij die vorige. Het kan nog steeds meer en erger. Altijd. Ik zal wel weer vaak naar Amerika moeten voor de derde plaat. Of misschien wel naar Azië, wie weet.
Maar is dat wel een land waar inderdaad de liedjes makkelijker schrijven is, als je daar bent? Ja, zeker. Zeker omdat ik in het Engels schrijf. En als ik daar ben, dan hoef ik niet 2 keer na te denken of iets klopt. En al mijn helden die komen daar vandaan. Dus het is voor mij heel logisch om daar muziek te maken. Noem eens één. Bob Dylan. Ja, natuurlijk. Hartstikke mooi. Vanavond, Neushoorn. Straks praten we nog wel even. Maar ik wil je toch vragen om 2 nummers te gaan spelen. Welke ga je doen? Mary Jane. In het Fries is dat Marianne. Het heeft een beetje van Ariana de Groot. Ken je Ariana de Groot? Dat is Ariana Grande. Ja. Goed zo. Ja, nou, die komt van Samara. Wist dat? Nou ja, laat maar. Heel goed. Ja, die komt morgen langs, hè? Ariana de Groot. Ja, en de andere heet 1995. En daar heb ik nog wel een leuk verhaaltje over voor dadelijk. Mag je straks vertellen. Ik vind het ontzettend leuk dat je er bent. Ik ga ze live zien, dames en heren. En You Would Very Know That We Live is fantastisch. Judy Blank! How many times do I need to fix myself? Learn another trick from my better half. She knows. She knows that I try to look at things in a different light, and yet I don't ever seem to do it right. I know that I drink too much and I eat too much. Everybody says I don't sleep enough, and yet I don't ever get to see the sunlight in the morning. Right now I don't need the money, it's all in the game. Yes, I could have a job, but it's not the same. And boy, I'm trying, but nothing's ever good enough. So come on, sweet Mary Jane, crawl into my head or relieve the pain. My cigarettes don't taste as good as you. Sweet, sweet Mary Jane, I'm gonna make it big someday. I'll wake up with my pockets full of gold. I make up the rules as I move, as I do my thing. Surprise, surprise, what the evening brings, you know. Education has never done the trick for me, but I've got an A in toxicology. I've still got a million things that I could be tomorrow. I knew that I drink too much and I eat too much, and that everybody says I don't sleep enough. But why would I need to see the sunlight in the morning? Right now I don't have the money, but Papa's got a line, and he don't mind giving me some of what he's got, 'cause he knows I'm trying, but nothing's ever good enough. So come on, sweet Mary Jane, crawl into my head or relieve the pain. My cigarettes don't taste as good as you. Sweet, sweet Mary Jane, I'm gonna make it big someday. I'll wake up with my pockets full of gold. It's strictly medicinal. Sweet, sweet Mary Jane keeps on telling me that I could be anything. I could be anything. I could be anything. I'm tired of the uptight, try to see the good side instead of looking down, trying to criticize me. I'll be riding shotgun so that I can roll some magical green till I'm living the dream with my baby. Come on, sweet Mary Jane, crawl into my head or relieve the pain. My cigarettes don't taste as good as you. Sweet, sweet Mary Jane, I'm gonna make it big someday. I'll wake up with my pockets full of gold. It's strictly medicinal. Sweet, sweet Mary Jane keeps on telling me that I could be anything.
Dankjewel. You're a four-leaf clover in a field of green. It's a miracle I found you. You're everything and in between. I know that in my head, but I keep on looking for that fatal flaw, or even just a small one, trying to justify this gypsy heart. I haven't found one yet. Maybe I'm too young to grow old with you. I don't wanna feel it, but sometimes I do. And I know I might regret it if I let this love slip through. But I'm afraid I am too young to grow old with you. When I see the horizon, there's a long straight line where the ocean meets the sky, and I won't be ready to tie it down till I find out what's behind. I will send you letters and a photograph. Will you keep them in your pocket, so I know you will remember me when I come back down the line? Maybe I'm too young to grow old with you. I don't wanna feel it, but sometimes I do. And I know I might regret it if I let this love slip through. But I'm afraid I am too young to grow old with you. Yes, and I know your heart is on the line. I hope you know, so is mine. Baby, I'm too young to grow old with you. I don't wanna feel it, but sometimes I do. And I know I might regret it if I let this love slip through. But I'm afraid I am too young to grow old with you. I'm afraid I am too young to grow old with you. Dank je. Wauw, Judy Blank, Morning Sun. Album is correct uit, dames en heren. Jong speelt ze in de neushoorn met haar band. Hoe groot is die band eigenlijk? We zijn met z'n vieren. Is dat een vaste samenstelling of wissel je dat heel vaak? Ja, zeker. Nee, dat is een vaste band. Maar ja, als er één iemand niet kan, dan vind ik... Heb je wel een inval? Heb ik wel invallers, ja. J.W. Roy is alleen gevallen. Hoe belangrijk is die voor jou geweest? Ontzettend. Ja, weet je, hij is toch een beetje mijn muzikale vader die ik nooit heb gehad. Hij is de Americana-pionier in Nederland. En ik waardeer hem daar heel erg om. Hoe heb je hem ontmoet? Of is het toevallig of zocht je hem op? Nou, het sceentje is heel klein eigenlijk, hè, als je deze muziek maakt. Americana, de singer-songwriters. Precies, dus die kennen elkaar wel een beetje. En ik volgde hem op een gegeven moment op Instagram, want ik dacht, ik had een beetje wat dingen over hem opgezocht. En toen hebben we elkaar denk ik 2 jaar gestalkt op Instagram. En toen op een gegeven moment zeiden we, zullen we niet eens koffie gaan drinken? En ja, zo is het gebeurd. En zo sta je 2 weken geleden in Oosterpoort prachtig met elkaar te spelen. Dit is het voorprogramma en later heb je nog met hem gespeeld. Toch hebben we over je liedjes. Ik haal overal de inspiratie wel vandaan. Heb je er lang over gedaan om het album te schrijven, de liedjes? Ik denk dat uiteindelijk de liedjes die erop zijn gekomen, dat in
1,5 jaar wel geschreven was. Maar ik heb natuurlijk eerst heel veel andere liedjes gemaakt die nooit op een plaat zijn gekomen. Om erachter te komen wat de beste liedjes waren. En dat proces heeft alles bij elkaar wel 4 jaar geduurd, ja. Hoe perfectionistisch ben je? Heel erg. Ja. Kun je ooit afscheid nemen van een nummer in die zin van het is klaar? Ja, soms dan zegt een nummer voor je gevoel... Dag. Dus dan kun je daar makkelijk afstand van doen. Als je denkt, ik zing het, maar het voelt niet echt helemaal meer relevant. Of het voelt niet goed. Wil ik dit opnemen? Wil ik dat dit altijd blijft bestaan? Nou, niet echt. Ja. Heerlijk, oh heerlijk. Judy Blank, jong in Neushoorn. Dames en heren, applaus. Jawel, Morning Sun, album is uit. Dankjewel voor je komst. Het was een grote eer. Dankjewel. Super. We bent er haast. Maar ik mag nog even naar 2 affiches staan en ik mag nog even de barrelheli pakken. Even om het ik hier beloofd om nog even te vertellen dat 3 november, zaterdag, Blues Night in Midland weer is. Bij deze hak dat ook even niet in. En hij zou je zelf wijzen, Tam Oosterhof, maar helaas verhinderen. Komende snijn is er weer een platen- en cd-beurs in Schaaf City Theater. Anneke de Vrezen en alle cliënten, dankjewel voor de Bartjes. En dit weer nog live. Hoi!